Vorig jaar exporteerde het land voor ongeveer 300 miljoen euro naar Rusland. Er rijden weer treinen tussen Heerlen en Sittard. Sinds gisterochtend was het traject gestremd na een aanrijding met een vrachtwagen bij Geleen-Oost. Het ongeluk veroorzaakte een grote ravage. Opruimwerkzaamheden duurden tot 10 uur vanochtend. Bij een controle daarna bleek dat er door slecht weer een boom tegen de bovenleiding bij Nut was gevallen. Die is inmiddels ook opgeruimd. Veilig Verkeer Nederland waarschuwt weggebruikers voor auto's die zo zijn aangepast dat ze maximaal 25 of 45 km per uur kunnen rijden. Doordat de auto's het uiterlijk hebben van een gewone auto, kunnen weggebruikers de snelheid verkeerd inschatten. Het aantal omgebouwde auto's groeit explosief, dit jaar al met 400. Omdat er geen rijbewijs voor nodig is, kunnen jongeren vanaf 16 jaar er al in rijden. Het weer nog geregeld zon, maar lokaal kan een bui vallen. Het is maximaal 23 graden. Vanavond wordt het overal weer droog. Ook morgen wisselen zon en wolken elkaar af bij een graad of 23. Vrijdag loopt de temperatuur weer wat op. Dit was het NOS Journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. Friesland Campina wil de productie van het Siesfabriek in Gerkeskleerste waar ze gauw als mogelijk draaien litten. Er wordt het jongen wat nog werkt, wat stikken is en wat skiermakken worden mat. Het bedrijf wil de molken van boeren en op korte termijn weer in Gerkeskleerster aanleveren. Medewerkers van het bedrijf binnen van de morgen informeren over de stand van zaken en helpen nou mooi om weer zo gauw mogelijk onder slag te gaan. Intussen kan nog geen onderzoek dienen worden naar de oorzaak van de brand. Het is op het stuit nog te onveilig in het oorbaande stik. Er is instortingsgevaar. Wetenschap Friesland is tevreden over de kwaliteit voor het oervlaktewetten bij Gerkeskleerster. Troch de brand in het zuivelfabriek de bluswetter in het oervlaktewetten te lanen kwam. Juster is het wetenschap al begonnen met een extra trospiel van Vjetten en Kanalen om Gerkeskleerster heen en ik gaat dat proces nog terug. Nevens het wetenschap kunnen mensen gewoon weer zwemmen en visje in de omjouwing van Gerkeskleerster en ik boeren kunnen het vee weer drinken litten van het oervlaktewetter. Een 35-jarige Ljouwerter is juist te op de Troelstrawaan in zijn wemplak onhouden. De man zou een aantal mensen maar de deer bedriegen haar bij een ruzie. Nevens tjoegen hier de vertochten ek nog een grote poeder met drugs thuis lissen. Dat wie van de politie reden om bij de man thuis te sjen. Er waard zo'n 300 gram himpo ontroffen en dat is in beslagnaam. De politie zal de Ljouwerter hier nog oeieren. Cambuur onvallen Narsing die zit 4 rond 6 weken onder kant. De 26-jarige voetballer van de Ljouwerter club had een blessure onder Liesk. Narsing kwam van Simmerhoor van PEC Zwolle en spelen Jerre van Telstar en FC Volendam. En dan nog het waar in Friesland. Sinneskin waaien maar zo'n 23 graden. Er stiet een noordwestenwind en die is matig. Bakboord voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Waar had er nog dan zwemmen in Zwembad Stiens? Ja! Maar waarom naar Stiens, ma'am? Zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Van Jim het verwarmde boetebad van 28 graden en leuke attracties. Mem in bubbelbad en Heid mooi op het terras. Sportcentrumgreen.nl. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder de Spiekerboor in Akrum. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele dijk voort. Sportcentrumgreen.nl. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee van Lietse en Grutteborgen. Min waar, ontdekt zwembad en luxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, Koudem. Kom ek naar Izinga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Izinga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Mathieu Klasse meubels haar. Ga dan naar Izinga. Kom nu langs bij AWD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke AWD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaaternieuwetwingo.nl.
Welkom bij ABD Renault. Matteo Klasse Meubels Haag. Ga dan naar Itzinga. Itzingameubelen.nl. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Wat dan er ook net schrikt waarom van het Ameland, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt zo'n heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziekje uit in het schap voor jouw supermarkt. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Ajo, lekker zeg. Valerie de Boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Het is Simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Mooi Harm Wijstra en Diana de Groot. Het wetter bij de Lemmer vormt de arena vanmiddag voor de 14 scootjes van de SKS. En het Sjoekelaan, dat is het plak van Keertsend Friesland. Het is met jocht een superwaasdje in Friesland. Gauw naar Frenscher, daar zit voor u Helco Broesma. Ja, dan ben we nou de wand op het tweede list. Maar de eerste partij, Hajan Nicolai, René Anema, Jan Schuren. Ken zij de verrassing van de eerste omloop herhaling toen ze won van de winnaars van vorig jaar van de Meulen, Hiemstra en Bruinsma met 4-4 en Skinner 6. Ze moeten het nou opnemen, signaal de Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong die het eerste bootje pakten. En ik uiteindelijk zetten Jan-Dirk de Groot, Dylan Drent, Hans Wassenaars en Martijn Olijnsma, Martin Veenstra en Pier Piersma bij 6-6. Het eerste bootje voor de Tour, Jan-Dirk de Groot. En dan gauw nou het wetter van de Lemme van de start van deze wedstrijd van het scootjesiel, de SKS-kampioenschap. Gjalt de Jong. Ja, daar ben we. En dan zien we voor de start dat de wind dus nog volle westelijker wordt. Ja, dan zit er haast misschien wel in het westen al. En dan wordt de Boppenwiese tonnen wordt nog krijgt even van de start. Wordt toch die kant even oplutsen. Ja, en dan gaan natuurlijk de meesten hier al in bij de startlijnen aan het Zielwest. En de west hebben we dan zitten. Ja, en dan begint de wind toch even een beetje te draaien. Valt er nou het justjes een beetje uit. Het is even een beetje flauw op de start dat de wind er even wat uitgang is. Maar dat kan saver onheljen. Maar dan verslepen ze dus. Dus dan lijkt toch die hoeken naar die Boppenwiese tonnen te leiden dan we toch wat oorzien. En dan is het nou nog een lietse 40 seconden aan de start. Dan ben we al op de startlijnen. Ja, dan duwen we er toch als staar gewoon alweer een hele soort skippen naar die startlijnen daar. Dan zit je helemaal boppen in zitten zuidwesthoeken. Dan leidt in het midden leidt Huzem. Ja, die hebben we van de week vaker zien. Die is tiger gretig is die. En kan die er dan zo lang onder blijven? Kan die er nog Bidel vallen? Ik kijk je er gewoon naar Bidel. Hij komt er toch staren gewoon dichter en dichter bij. Auke de Groot van de Zuidwesthoeken valt er nou naar onder. Ja, en dan leidt Snits leidt dan onder Huzem en die zei, ja, doe eerst maar omhoog. Ja, en dan eet ik nou de line Bidel. En dan show ik de onderwiese tonnen net meer. En dan hebben we nog een paar seconden, naar 5. Dat is bam. En dan is Huzem en Volts, wat je al zijn. Want die waren een beetje optreun, terug Snits. Ja, we hadden het woordje van de week vaker, jongen. Boert nummer 7, Vaarlorenwijk meter van Huzem. Dit was hartstikke gretig weer. En dan liep het me al wat we hadden. Het bal is onderin, bakboord voort, naar de wal, naar de dik daar. En dan misschien oorstaan en dan een hele lange stuurbeslag ophellen. En waar dat doet, dat is grauw. Dat is grauw, die natuurlijk op kampioenskoers leidt. En is er dan daar INB grauw? Dat is net INB grauw. Die leidt helemaal vrij. Die draait stuurboordvoet. Is ik net een bakboordskip die hem daar berom je kan. Je krijgt de vrije wien, pakt de snelheid op. En je dus bij die startlijnen, bij die ondertonnen. No stuurboord, maar kan
op wij naar die boppen wie ze tonnen daar. En dan kan ik dat grip heel lang volhouden. Maar hoe dat uitpakt, maar we vierder zijn en waar leidt het dan? Die er ik in die hoeken leidt, daar leidt dan een jouwer. Maar je boppen in, uit een beetje uit de middenwijk. Dit wordt eind. Dit wordt zijn teken van der Meulen. Dit ik hoe diezelfde stuurbootslag, een kwartbakbootslagje. Zieke de vrijheid van de midden op. En ja, nevens mij, als ik het zou eten, kan die ik een heel lang eind op bij naar die boppen wie ze tonnen taszielen. Maar dan ligt het toch grauw, vrij van de rest te werden. Want al die oren, ja, uit zijn dan de Zuidwesthoeken, die dan bij het stadskip bijgaan. Maar ja, dat kijkt nou al zien dat er hier een volle smarger is die dien. Dat ze nou al del horen moeten. En ja, dan ga je wel bijna die boppen wie ze tonnen, maar dan wordt je aan nog een hele lange bakbootslag opheljen. Boppen wordt eind. Leidt de hele mannen. Snits, die op zich dezelfde route pakt als Grauw. Maar ja, die leidt er nog een heel eind achter. Die gaat nou door de wien. En dan pas gaat hij daar bij de Waldel, bij de Vaargeul. Zal die dan stuurboot voor gaan. In de midden leidt dan ik lang waar. Hebben we wat eind, de hele mannen lang waar. Maar dan lijkt het dat Grauw daar hele goede zaken dwang gaat. Hier in dat lange kruisrek op wij. Naar de sloersingang, zo'n beetje, dat de boppen in zijn tonnen leidt. Maar dat wordt nog even voor we er binnen. Maar dan lijkt je ze heel goed te lezen. En dan Jenne Woord. Die leidt ik heel heeg daar achter Grauw. Die had ik diezelfde wal op Liekbols als Lemmer. Maar die leidt volle dieper de maar in, meer uit de middenwijk. Mijn Kieltzog, Snits. En dan zie ik het Drachten. Ik datzelfde plakje op. Maar die zullen toch 4 achter. Daar wij weer aansluiten maken. Omroep Friesland, zeg maar in Friesland. Oh, ik ben rijker dan ik ooit heb durven dromen. Ik heb jouw liefde elke nacht, slaap jij naast mij. Maar ik ben bang voor elke dag die nog moet komen. Er is geen banger hart dan dat van mij. Ik ben niet eens echt uiterlijk gevallen. Ook al is er al geen meid zo mooi als jij. Kijk die mannen naar je loeren met z'n allen. Er is geen banger hart dan dat van mij.
op de ijs. Mooi zien, banger hart. Nou bang ben ze net in grauw, nevens mij. Er wordt al om raak twitteren. We hebben nog dan een feestje in grauw komende sneun. En grauw van harte met het kampioenschap. Ja, Safir is het zelfs nog lang net. Maar grauw is wel weer de eerste die om het tonnen giet. Ja, en ik leider vond ik al een mooi eind uit. Hier leidt in die de beste startleider onderin bakboord, kwartklap en een stuwbord lang eind ophalen. Wat eind, die natuurlijk het middenveld waar die kan wel vrij mooi aansluiten. Ja? Dat jouwt verder niks. Dat wie ik wel heel mooi. En dan wie de jouwer en de lemmer, die dus uiteindelijk Dirk onderdraait. Die dacht, we zullen net zo vier terug. Jenne Woord, die zei het aankomt. Die denkt van, ik geef gewoon stuwbord achterwaarts eind. Dan sluit ik wel weer aan. Snits. Die uiteindelijk op het tweede plak leidt. Ja, en waar is die dan in dit stuk bedaren? Die had uit die middenwij. Die dacht van, ik wil net in dit hele veld uiteindigen. Ik hel je wel even een klap kop. Ja, en dan ziet er dat de stuwboot aankomt. En dan komen er wel 6 zo'n bakboord skippen komen dromen. En dan is er net één die kant uit kan. Dan is er net één. Dat wat er net. Dus die zei van, nou hel ik nou maar een keer een bakboord klap op. En ik nou een keer stuwboot naar die tonneta. Wie maak ik stuwboot om? En dan is Jenne Woord. Die dat heel toek die denkt, ik wacht je dat net au. Is hij niet een biedesse boppen wie ze tonnen. En zil dan een tweede plak achter grauw bezielen. Had ze heel snoord, had ze dat ding. Dat had ze heel snoord die zit daar voor. Wie willen net in het veldrijtje? De jouwer die het volle lange trossielen maakt om het aan te rennen. Daar ziet de lemmer en wat eind. Die dus ik trossielen moesten omdat ze de tonnen net in de draaien ronde kennen. En dan ken Jenne Woord het wel. Die zei van ik ga even stuurboord achter Del. Pak ik hem heuger op. Lang waar. Doet het ik. De Zuidwesthoekers zitten alweer deun op de kont. Vol lang waar. Ja, en dan met de lemmer wat zijn. Ja, die beginnen dan alle keer heel roem. Stuurboord om die boppen wie ze tonnen heen. En wanneer moet ze dat alle keer vrij doen. Ja, en de jouwer doet het ik. En dan draait de Zuidwesthoeker net om een tonnen. Die dwart het gotje dan net bakboord in te varen. En dat doet de hele man. En liep het dat wel te doen. De Zuidwesthoeker geeft aan mij wat een rommere slag om die boppen wie ze tonnen heen. En dan zie ik naar Berend Mink. Die denkt van ja, jongens, Jim door maar Jim laat er nog een gat vallen. Ik pik hem, piepje me mooi bij tussen. Dus de hele mannen, die zullen ja, nou tuggelijk uiteindelijk mij de Zuidwesthoeken, die een hele romme draai doet. En dan hebben we pas snits. Dus Geertje, misschien even een liedje vol water? Nou, eerste dus grauw, tweede Jenne Woord, derde Langwaar, fjouwer, lemmer, 5 wat zijn. 6 en zo'n 70 liek, Zuidwesthoeken en de hele mannen. Zit de jouwer nog tussen? De jouwer die... Zit achter wat zijn. Die zit achter wat zijn. Dus zo'n 8 Zuidwesthoeken de hele mannen. 9 zien we dan snits. En achter snits gaat nou Huzum om de tonnen. Daarachter Drachten. En dan zal Ljouwert om de tonnen gaan. Het Jereveen. En allerlaatste, want hij moest wel 3 keer starten. Akrum. De winnaars van de PC van Vlinier, Johan van der Meulen, Reense Hiemstra en Hilke Brunsma, die waren van de morgen op de eerste list verslijnen in Frensje. Zij was het opnemen met Jan Nicolai, René Anema en Jan Skuurder. Die staan dus op de tweede omloop. Zij nemen het op het Partour Fjouwer, nee, het Partour Treien. En Geert van Thun, die volgt die partij. Ja, en die zucht dat twee keer stunt op en dat te volle vrede is van Jan Nicolai, René Anema en Jan Skuurder. Na een geweldige stunt in die eerste omloop, dan leeft het op in je oors. Is het verwachtingspatroon wat oors, zit je wat oors in de partij. En dan ren je het in de partour en waarvan je denkt van, maar die kunnen we misschien wel hebben. Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Maar wat mooi voor in de eerste omloop komen. Maar ja, dan zie je opeens dat het er wel beter rent. Jelte Pieter Dijkstra onder de opslag beduidend beter als in de eerste omloop. Hij had geweldig druk bij name achter in het perk bij Jan Skuurder. En zo drukken ze het ene bordje uit de orde de trog. En steeds op dit stuit al voor. Maar treien skinnen eerst in een skinnen size. Alles in het voordeel van Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Die aanmerkelijk beter steen te keertje dan dat ze dat die in de eerste omloop. En bij de orde, Jan Nicolai, René Anema en Jan Skuurder, is het precies oorsom. Het rent net, de druk in het perk is gewoon te grut. Dan wordt het de volle stekker vallen litten. Ja, en als je die druk harder kennen. En Jelte Pieter Dijkstra, die liet dat eigenlijk al de hele partij uit nota Chen. Ja, dan weet je dat het heel dreig keert. En is nou dat ondervinden Jan Nicolai, René Anema en Jan Skuurder op dit stuit. Zij staan dus fors achter. Treien skinnen eerst en skinnen size.
De woordenpartij is wel wat spannender. Omdat ik zie dat Jan Dirk de Groot, Dylan Drent en Hans Wassenaar oppassen. Maar dat had de partij net de honger in. Ze pakken dan op Saïs League wel het eerste potje. Maar hebben wel wat de volopslag flaters. Maar dat Barden 2 keer bij Saïs Fjouw werd trots en nog maar 2 in. Achtersteen en ik alweer een skinne 2. Zien hoe de man Martin Tijnelijns, maar Martin Veenstra en Pier Piers. Maar die nou in het perk staan. En die op een nijs juggen dat Jan Dirk de Groot best aan Rieten het. Dat hij hem op een nijs bal boeten brengt. Ja, ze moet harder zelf net aanslaan. Ze moet een oorles hebben, denk ik. Hans Wassenaar en Jan Dirk de Groot van zal ik het misschien even een keer oernemen of krijgt het vertrouwen nog wel even van mij. Er wordt al even praat tussen beide man, want Jan Dirk de Groot het op dit stuit even net. Er wordt even misschien met de coach praten. In elk geval het eerste woordje weer van haar, maar ze let het nou een beetje even uit handen, Jan. Ze staan achter maar 2 en Skinnefjouwer, oftewel Martijn Lijns, maar Martin Veenstra en Pier Piers, maar die staan voor. Mooi, bestel maar. We zitten hier even uit het scherm te sjen, Harm en ik. En dan sjuggen wij geld 14 scootjes, maar er binnen tredje bij elkaar. En grauw dat mooi. Nee, dat klopt. Grauw rent er wat uit. Die gaat nog weer terug wien bij het pierke hier bij het strand. Maar wie sjuggen wel eens dat al die scootjes achter elkaar rondgaan. Maar ze lezen nou heel breed uit in het veld op bijna die onderwiense tonnen. En dan is dat natuurlijk onder helling van die onderwiense tonnen. Jenne Woord die nog de vrije ruimte had achter Grauw. Werd Grauw alweer een hele slag maken had. En die het alweer terug de winkel is alweer bakboord leidt. En dan gaat achter Jenne Woord. Lijkt het dat de jouwer of is het de hele mannen? Het is de hele mannen die het helemaal even moeten omgaan. En dat leidt hem geen in wien aan.
zijn. Dat gaat perfect. Dat gaat mooi. Er is helemaal niks in het middenveld. Wij maken er al even een gijp. Ik denk, ik wil er net de tegen bij belonen. Kan vrij voortkomen. En hoe komt het dan bij de rest van het veld? Want er komt een Lemmer en een Woutijn en een Langwaar die helemaal naar de binnenkant te gaan. Ja, die dachten van wie wil het dan binnenste skip worden? Ja, en dan ben je niet in al die oren skippen daar. Ja, dan heb je natuurlijk de 2 skipelengte regel. En hoe gaat dat dan met elkaar in elkaar? Er zit een Lemmer, daar zit ik hier op opsteken. Die zei van ja, nou ik weet even net eigenlijk waar we dat gatje hier vinden moeten. Want die naar de oren draait nog met tonnen en er is net een gat om hem erin te pikken. Dan is de krek voor de Zuidwesthoeken. En er nog altijd het gatje achter drachten. En dan denkt Snits van, nou ja, als de Zuidwesthoeken er dwang kan, dan mag ik maar achter de Zuidwesthoeken oppikken. Dat kan dan ik correct. Maar hoe komt het uit mij wat zijn? En de Lemmer en Langwaar, die lezen er dan heel beroerd bij daar. En dan gaat nou Langwaar, ik gijpen. En dan leidt onder Snits leidt een Ljouwert. Die zei van, ik loef hem uit naar die tonneta. Dan zit ze op Snits op het voordek. Zit ze, ik al wat erop. Doe maar. Daarachter Del, achter de Zuidwesthoeken Del. En dan kan dat alle keer heel mooi, want dan pakken ze de snelheid correct op. En dan kan ze correct. Ja, kan ze correct van Ljouwert Del scoren. Ja, dat scoort snel. Dat komt duim bij elkaar, ja. En dan houdt Siete al een beetje naar onderen ta. Want ja, als je dan opsturen, dan gaat de kont natuurlijk naar onderen ta. En dan kan dat alle keer correct vrij varen. En dan gaat steeds correct van jou om die onderwijze tonnen heen. Alle keer in dat stuurbootslagje kwad naar dat pierke ta. Maar Snit zei van, ik volg je ze net. Ik ga er voeten dadelijk tussenuit. Wat je aan de woord bij het pierke tot de wingong is. Ja, en dan Akram liep dan even een beetje onpikken te kennen in dat rommelwiense rek, voor de wiense rek, naar die onderwiense tonnetaal, om dat tweede cruiserrek in die zonrenner omhoog te gaan. Maar ja, dan had er aansluiting van, maar dan moet er toch als laatste aansluiten. En dan had Bots 1 en Lemmer, had trouw uit het eerst uit de start waar je heel goed liggen, zak je die een heel eindvoet op Lemmer op het eigen thuiswater. Greetings, loved ones. Let's take a journey. I know a place where the grass is really greener. Warm, wet and wild. There must be something in the water. Sipping gin and juice, laying underneath the palm trees. And then the birds break their necks. You could travel the world, but nothing comes close to the Golden Coast. Once you party with us, you'll be falling in love. California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top, sun-kissed skin so hot, will melt your popsicle. Turn it up, cause it's getting heavy. Wild, wild, West Coast. These are the girls I love the most. I mean the ones, I mean like she's the one. Kiss her, touch her, squeeze her bones. The girl's afraid she drive a Jeep and live on the beach. I'm okay, I won't play, I love the bay, just like I love LA. Venice Beach and Palm Springs. Summertime is everything. Homeboys banging out, all that ass hanging out. Bikinis, bikinis, martinis, no weenies, just the king and the queenie. Katie, my lady.
here, baby. I'm all up on you, cause you represent California. California Girls van Katy Perry together met Snoop Dogg. Keningslied. Wij binnen op ziek naar een keningslied. En dat willen we graag geerstallen met jou thuis. En jou mooi weer even de pennen uit de tas pakken. En mooi denken hoe dat keningslied hem vervolg je mat. We hebben al aardig wat regels. We hebben al een refreintje. En de laatste 2 regels die binnen van Tietje Kuln. Die hebben wij het de laatste oren toevoegd. Dat is keertsen is sport, maivage en vuur. De Wille David het Sjoekelaan oor. Nou, en daar moet dan weer een vervolg op komen. We krijgen al je leuke zin thuisstuurd. Terug dan wil ik eens even wat voorlezen wat binnenkomt. Dit is instuurd door Trudy Witteveen. Die heeft een heel gedicht al maken. Maar een liedse leren bal en een keertswand boppen al. Slaan de keertses in en boppen, ja de meesken nou eens roppen. 5 gelijk, het is haast uit. Ik krijg de bal haast Jimmy snuit. Nog even, dan weten we waar kening is. Dit is de prijs, lang net mis. Nou, dat is het wat. Misschien is het wat, zei ze. Nou, dat is vanzelfs wat. Maar we zie je toch nog even terug. Dus als je nou nog ideeën daarbij hebt, dan kun je hem nog even mooi denken en die regels opsturen naar simmer@omroepfriesland.nl. En waar winnen we jou dit horen wel die prachtig mooie Simmer in Friesland slippers. Ja, stuur 2 regels dus naar simmer@omroepfriesland.nl. Jij de loerden van Tjoekelaan. Dwaande daar op de 2e omloop. Geert van Thun. Had ik nog steeds dat hij, Jan Nicolai, René Anema en Jan Schuurder wat ronddoggetje in Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Dat zoekt er weer niet een beetje geweld aan. Het is juist de oren kan niet te min doch te volle flaters maken. En daardoor komt de wollenstand van Fjouwer om het 12 nog wel in het vadio van de patroon van Jelte Pieter Dijkstra onder de Telegraaf. Maar ja, dat maakt het de spanning wel weer wat grutter. Op 1 Fjouwer en 5 Fjouwer. Jelte Pieter Dijkstra bij gelijk zo'n enorme flater. Echt fors kweer op. Dan ga je het stuur absoluut net te pakken. Dan ga je de focus echt net moeten pakken. En zo binnen er meerdere gevallen was dat de Hendrik Jan van der Velde in het perk een peerken miste. Sjoerd de Jong die nou het perk weer mist. Maar je horen we Haaien, Jan Nicolai, René Anema en Jan Schuurder komen staarrugje zo'n dichterbij. Maar ze hebben dat in eerste instantie net aan een zelfde tankje. Maar aan haar zinshandels die het visten te volle flaters maken. Maar goed, het hing er. Het is Fjouwer om het 12. Nog wel in het voordeel van Jelte Pieter Dijkstra en 2 gelijk. Dus de spanning liep het er rond te komen. Maar hoe komt het in die partij aan de andere kant, Helco? Ja, het was stil op het toeren. Jan-Dirk de Groot, Dylan de Rent en Hans Wassenaar die zo'n verbaal haar zelf wat oppeppen met het eerste size leek een bobbeslag van Dylan de Rent. Dat pakte ze het eerste botje met een treike size Fjouwer. Nou staan ze achter maar Traimien. Ze gingen bij Traimien en een mooie skin Fjouwer vastsprong. Maar benamen heeft dan Peker succeshand bij Dylan de Rent voorin. De opslagers Maarten Veenstra en ik Martijn Olijnsma. Werd toch die skin Fjouwer. Ik werd helemaal voor. Nee, zelfs het is er een size Fjouwer voor de parcours van Martijn Olijnsma. Keers is net al te dik. Dus Jan-Dirk de Groot is heel weer een toverbal leveren. Maar ten opzichte van de man die heel rustig binnen Maarten Veenstra, Martijn Olijnsma en Pier Piersma. Maar Martijn Olijnsma die schucht even. Want vanzelf hij staat net in het perk dat door Maarten Veenstra en Pier Piersma. Uit de hoekenwaai komt dan Jan-Dirk de Groot. Die size ligt nog een telegraaf krijgen. Nee, heel simpel. Ik mat deze Geert. Ik denk ik neem dan Dirk Jan. Wat zie je in de eerste omloop die en dat was in de tweede omloop ik heel rustig. Ja. Heel rustig naar de volgende lestakeert. Mooi genoegen zitten wij de Sjen naar het parcours van Martijn Olijnsma, Maarten Veenstra en Pier Piersma. Het is zo gedegen, het is zo gefocust, het is zo geconcentreerd, het is zo... Ja, klassenrijk eigenlijk, kun je wel zeggen. Want dan constateert het Dirk Jan van der Moorn. Nou, Olijnsma slaat ongeveer op 70% op. Starig gewoon het hudder. En dat zien we nou weer, hè? Ja, dat klopt. Hij gaat nou richting de 100%. Maar ik zei, als je die eerst op 6 gelijk ontkamen nog even. En dat we hier van 70% van het kimmel en laaien. En toen zei het van bliksem, dit keer net.
Maar ik weet, Martijn kan heel rietig wezen, maar hij is heel rustig. Het hele partuur is heel rustig, maar zijn straling gewoon kwaliteit uit. En hij heeft no ballen erbij, die win Dylan echt even te machtig. Want ja, die komt op 90% op die op. Hij heeft nog wat te preserven, die bewaart er dan voor de lietse keertjes. Maar krijg ik die bal van Matten, die wie hem wat door, maar hij tikt hem heel rustig boven, zit in de zetel. Nou, dat is de conclusie in de zetel. In dat maar blikkend waren nu de stand van de Telegraaf ogen. Dan wordt er ook nog een enorm mister op de boppen. Terug Dylan Drent. En dan ken ik dat Sjen die bal hoe de boppen rogelt of krijgt net. Het is nog een keertje. Is het nog een keertje? Ja, dan is het misschien beter Sjen. Als je dan dit soort slagjes zeg maar. Het is duidelijk, Helco, dat het bedoel van Marten Veenstra in de fleur is, hè? Dat is duidelijk. En dan denk ik al vast even aan de scheve kant dan Jonkie in vanzelf. Want hij staat net in het blokje Johan van der Muller en Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. Dat zou dan een parcours had zij, want die staan nog maar 6-12 voor. Het parcours van Jelte Pieter Dijkstra wezen. Dan hij vanzelf misschien weer een masteltje in de hele finale. Xavier is het dan net vanzelf. Maar ze staan wel goed voor het parcours van Olijnsma. Maar fjouwer niet voor het parcours van Jan-Dirk de Groot. Ik ga hem er even voorzetten, Diana. De stream op omroeplive.nl. Want dadelijk om 3 uur kijken wij op de dijtelevisie oer naar Frenscher, naar Tjukelaan. Dus als ik het ziel dan nog verder volgen wil, dan mag ik dat even. Dan mag die livestream inderdaad alvast omzetten. Via omroeplive.nl. En dan het venster Scootjesziel. En voor de mensen die het op Omroep Live al om het keertje ziekje, dat is daar nog net aan de gang. Dus nee, om 3 uur. Dat zet ik om 3 uur uiteindelijk. Ja. Waarom het wedstrijdwetter van de Lemmer? Jaltiom. Ja, ik denk dat hier op dit wetter zeker gewonnen binnen. Zo Berend had vaak van de hele man een sigaar op de lippen. Nou, die kan wel even 1 minuut een dwarsje nemen om hem even rustig op te stakken. Maar dat zal ik wel gewoon wel, die wil het einde wel auffretten. Want dan denk je een goede slag te doen. Even een bakboord voort naar het waaltje op een stuurboord voort. En dan bakboord op die tonnen aan. En dan denk je dat je daar dan de ruimte krijgen kan zo'n of het riocht kan zo'n van die stuurboord skippen. Maar dan ben je een eind op streek en dan leidt je oer die maar heen een mooie tjustere wolk heen. En dan leidt daar vaak toch de wien in die baan waar die tjustere wolk leidt. En dan kom je daar onder de wal, onder de dik. En dan lijkt dat heel goed te komen, maar dan kom je bij die op wij naar die Bobbenwiese tonneta toch heel beroerd uit. In de leiden van de dik, volle minder wien dan die skippen. Zoals een Grauw, een Jenne Woord en de hele mannen en de Jouwer. En vanzelfs Huzem, die ik uit de stad, waar misschien wel op het ziende al de plakje leidt, die leidt dan nou 5e. En die halen hem alle keren met een bakboordslag uit de midden en een stuurboord naar die Bobbenwiese tonneta. Daar dan bakboord, 10 klok indraaien, want we hadden Joet de zonrenner oors om dan over alle orendagen gaan. Dus eerst een stuurboord, dan 2 keer bakboord en dan weer stuurboord. Zal hij nou de route erheen en dan kan Grauw, ja dan lijkt het dat Jenne Woord een beetje dichter op Grauw komen is. Zou die dan nog aansluiting met Grauw vinden kennen? Dat maar we beginnen bij de wedstrijdmachine. Maar zo zit in deze wedstrijd zit toch wel heel wat op deze Lemster bij. Want uiteindelijk is het niet eens zozeer dat de wien heel bot skiftet. Maar het is gewoon de ruimte en de wal die het nou een beetje hier bepalen. Omdat de wien in die tjustere loft hier vaak een beetje midden over de baan heen leidt. En Snits die shot dat ik wel. En die had er ik wel wat ondien om dat wat bij te pikken. Maar die kan ik zeker geen aansluiting Jood vinden met de kopgroep. Want die zit nou zelfs vlak voor de Lemmergeertje. Maar doe hast een totaalplaatje. Ja, ik heb er even opgeschreven hoe het om die tweede Bobbenwiense tonnen kwamen. En dat je dat dan even vergelijkt met de eerste Bobbenwiense tonnen. Nou, dan heeft het toch wel heel wat wisselingen plakvoen. De eerste 2 net, dat is hetzelfde bleun. Eerste Grauw, tweede Jenne Woord. Op 3 leidt de hele moanne. Op 4 de Jouwer en op 5 Huzem. Dan 6 Drachten, Zoon Zuidwesthoeken, 8 Snits, 9 de Lemmer, 10 Ljouwert, Olve is Langwar, 12 Akrum, die is dus van het laatste plakje A, is 2 plakjes opgeschoten nou naar het 12e plak. 13e luidt Jereveen en 14e, ja, heel sneu, want het eerste kruisrek hier ze heel goed wat zijn, 5e doe en nou dus 14e.
het rijdt, de rede zinnen, sakkerdel. Moas flikkert de zinnen, hoor het wetter, oh zo fel. Als de blonken zingers vriest de lof en bloeien, zeel is langs mijn eigen morgen gauw weggroeien. Bootje weer in het wetter litten, moffelijk op terras gezitten. Het is voor ons de beste kar, de Frieske maar. Bootje weer in het wetter litten, moffelijk op terras gezitten. Het is voor ons de beste kar, de Frieske maar. Griet Wiersma en de Frieske maar. We zitten in de tweede omloop op de PC in French. Het parcours van Jan Nicolai en het parcours van Jelte Pieter Dijkstra. Zit de spanning er nog wat in, Geert? Nou, het is er weer een beetje uithellen. Omdat het parcours van Jelle Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong hadden correct op tijd weer wat herpakken. Het wie even een paar minne eersten die ze eigenlijk cadeau joegen aan Jan Nicolai, René Anema en Jan Schurer. Maar tot hier en niet verder. Zo wie het fjouwer om het was, zo is fjouwer. Hendrik Jan van der Velde retourneert keurig daar van de keerts. En daarmee pakt hij een 4-2 vastsprong. En op dit stuit is het zelfs 4-2 en 6-2. Dus mij horen we de mannen die het Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma wisten te oerwinnen. Die staan nou zelfs op het deer. Ja, 2 keer pieken op een dag, dat valt net uit. Je een toppentoer eraan hebben, dan is het dreig om die focus weer rond te krijgen. Als je dan in de parcours, maar waarvan je denkt dat die ongeveer likwerig binnen. Dat is een raar psychologisch effect in het keertje, maar het bestaat gewoon. Ik zeg nou wat Hendrik Jan van der Velde doch, ja, die rost die bal kweer, zodat het libben nog even rekt wordt hier op het tjoekelon van Jan Nicolai, René Anema en Jan Schurer. Het wordt 4-2 in 6-4. Nog alle jaar vol in het voordeel van het parcours van Jelte Pieter Dijkstra. Nou, ik heb toch het gevoel dat ze dit net met sloepel leren, eerlijk zijn. En aan de andere kant, Jerk ze nou en dan toch even wat lawaai aan de kant van het parcours van Jan de Groot, Heilko. Dat klopt, want ze zijn in roem van 1 fjouwer achter naar 12 fjouwer achter. Maar hier is de helft neder van Martijn Olijns. Maar Dirk Jan die heeft een keer door 100%, door 90%. Ik denk dat er nou even 3 keer 20% op sloeg, want hij miste 3 keer het perk. Dat betekent dus dat ze een size kregen. Dat waren vakkundig toch Jan Dirk Groot aanmaken. Fjouwer met 2. Maar hij had onderhoor nou weer een boppenslag gekregen en een boetenslag. Dat betekent dus fjouwer met 2 en schinnen fjouwer. Maar misschien bij de laatste slag al denk dat die bal er net doorheen gaat. Nee, dat gaat hij niet redden. Dat werd een retourslag van René Anema nog van de boppen. Dus wat dat betreft bleef er nog even steen hier op het Sjoekeloon. De man die Juwet Oskier neemt. Er komt een keertje lezen, een meter of 12 treien voor de middenlijn. Ik moet echt even rekken en strekken om te zien waar het blokje loopt. Maar hij sjuk hem lezen. Nou, dan maar even naar die orenpartij. Want Olijsma slaagt wel weer op, hè? Ja, hij slaagt wel weer op. En hij dacht het goed. Hij houdt hem achterin bij Dylan Drent. Want ja, in Perkins stik net altijd even goed vinden. Hans was naar een oude vriend. Dan met Dylan Drent achterin. Maar die gaat nou weer vriend in elk geval. Dit biedt de bedoeling om even Martijn Olijsma toch weer het Sintente te lokken. Maar die wint die strijd. Want hij pakt dus gewoon die keers. Hij pakt hem uit de fjouwer met 2 en Skinnersize vastsprong. Ze winnen dus wel heel dicht bij de 4 weersten. En dan zien we zien wat de opslager doet. Jelte Pieter Dijkstra. Jedder van Jesterijn. Nou wennend op het derde 4-2 voor. 6-4 voor. De keertzakje in Beskreun. Hij leidt op een peermeter van de middenlijn. Net echt een dikke keert dus. Dus mogelijkerwijs toch kans voor het perk René Anema en Jan Schurer. Maar we zullen eerst zien wat Jelte Pieter Dijkstra doet. De orenpartij wacht de terk even op. Zucht het belang van die slag in verzels. Bal komt achterin. Nou, Steve, bij René Anema. Die kan net goed draaien. Oh, dan komt hij en dan denk ik is Jelte Pieter Dijkstra. Die tikt het nou gewoon uit. Maar hij mist werkelijk riant. Hij mist gewoon riant. Heel apart, want de zinnen kunnen net in het paard staan. Het is wat petje op, petje af weer, Joert, op het Sjoekelon. Maar het is nou petje af weer. Dat wil zeggen dat je het geelest hebben van de zinnen. Maar Van der Velde die mist die bal werkelijk. Ja. Riant, dat klinkt raar vanzelf, maar hij slaagt er gewoon bij terug. En dat betekent dat het dus nog altijd net uit is. Het is 4-2, het wordt nou 6 gelijk. Jongen, dan heb je toch de partij echt in de hand. Dat is killen, dat maakt het wel maatje. Ja, dat is echt killen. Hij hoeft een meter of jou overom. Typische opslagersfout. Hij begon te denken, want die bal weer te lang onderwijs.
En toen zie je er omheen, dus even wist ik hem model lees. Ja, toen breekt hem bij de handen. Dan is de focus kwijt. Dit is hier absoluut meer focus. Ja, dan wordt het size gelijk. En dan moet je op een nij opslaan. En dan weet je dat je krijgt zo'n flater maken hebben. Dan is het wel echt focus. Nou, dat doet hij nou ook. Hij steert lang onder de opslag te concentreren. 4 van 12, size gelijk. Op een nij wacht het, die orenpartij op deze slag. Het wordt ook een beetje stil op het zoekelaan. En daar komt Jelte Pieter Dijkstra machine in. Hij brengt hem achterin bij is prima. Geweldig shitbal. Wat een revanche. Prima die een applaus voor Jelte Pieter Dijkstra. Hij wint met zijn parcours de partij. 4 van 12 en size gelijk. Ja, maar komt een einde van aan het PC-avontuur van René Anema. De Jedderwiet Massemer die neemt afskiën. Hij woon in 2012 bij grote verrassing de PC. Maar wat nou in de tweede omloop Beliers Jantje en Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Hij zwaait naar het publiek. Hij krijgt het applaus wat er verzinnen. René Anema. Het is een knakker, het is een sportman puur zang. Er komen echt wat trends, zeg ik. Er komt wat emotie los. Echt de cheerstanders die applaudisseren voor René. En dat verzinnen er meer als. En dan hoop ik dat ik hem opvangen kan hier onder de van het veld. Dan, hij komt naar Mita, René Anema. René Anema, kom even een stapje naar voren. Dan komen er toch wat emoties, hè? Ja, klote. Steeds eerst om op zak goed te keertsen. Nou, dan wordt even net. Shit. Dit is net het oorskiën wat hij zelf beens geheerst. Ik denk dat we straks waarom zijn misschien wel, maar nog even net. Want als je zo'n eerste omloop zo lekker in de keertje, dan doe ik het nog meer. Voor hetzelfde verleden om bewijzen spreken om jou boven al mooi bloskebel om hier in de hand. Maar ja, jammer. Vies dat hij hem zelf te min bracht hadden. Fjouwers kennen eerst en maar achter. Ja, dan is het wel echt achter de feiten oorrennen, hè? Ja, we maken even de volle fout, dan zei hij het net. En uiteindelijk verlies je het dan. Het is, wij hebben iets te weinig brocht, ja. Ja. Heeft nog het idee gewoon, door de fjouwer om het 12 waard. We kunnen u herpakken. Er zit nou weer in. Zij begon Vladers te maken. Ja, tuurlijk. Want het is ook net zo dat wij sprieën minst iedere keer. Wij pakken, we winnen maar 50% van wat we krijgen winnen. En het is ouders, dus ja, waarom zou het net kennen? Ja. Ik wil van ze woon. Dan had op zo'n partijkeers in de eerste omloop, hè? Is die focus dan toch even voor? Is de opluchting te groot dat hij hem dat parcours pakte? En ja, wat gebeurt er in zo'n kop? Vreeg ik mij dan, 2 keer pieken achter elkaar. Is dat te dreig? Wat is dreig? Ik denk dat je goed start en dan zit je sinds met mijn regelen op je het eerst per eerst, maar we starten verkeerd. Ja, en dan denk je, oh jee, misschien wel eens. En dan gaat het nog minder. En zij komen in de flow en dan draait het om. Het is net zo dat we maar één keer pieken kennen. Nee. Het zit erop, René. Ja. Dan gist je van het Zoekelaan in een prettige wetenschap overigens. Daar stoort je met de Hagen Steenhast 2 hier van in. Ja. Dat moment moet misschien ook wel even bij die boven komen nou. Ja, dat is mooi genoeg. Ik denk dat ik nou pas geniet van die Hagen. Van 2 lieden. Want je nou, als je tak op die sting dan kun je zeggen van, ik heb je ooit een keer doen. Juist. En nou wil je het elke keer winnen. Dat is het verschil. Ja. Ik zal ervan genieten. No? Ja? Ja. Dank u wel. Maar nou nog net. Ja, dank u wel. Geert van Thun impeteer mooi René Anema. Hij verleerde dus mooi Haaien, Jan Nicolai en Jan Schurer van het parcours van Jelte Pieter Dijkstra. Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Ik weet het even kwijt, maar daar ben ze weer. En gelukkig, die staan dus in de hele finale. Dan naar het wetter van de IJsselmaar bij de Lemmer. Onder kop is nevens mij nog net zo volle verhoren Jalt. Maar hoe is het bij de rest van de scootjes? Nee, op een kop lijkt onkop lijkt nog steeds grauw. Dit natuurlijk nou ik altijd wint. Nou, dan pakt het toch wel een voorsprongje in het klassement op de rest. En dan hebben we dan natuurlijk nog 12 wedstrijden te gaan. Dus dan moet er een soort fouten meisje wat meegaan worden dat uit handen wij aan. Want het eerste plakje, ja, dat zal er ik net uit handen ja willen. En het Liekenis krijgt even, om het maar even in de PC-terminologie in. We zitten nu in de tweede omloop om het dan samen te zitten. Had grauw toch een beetje afstand naar bij de eerste. En we lieken dat Jenna wordt misschien op het ontsluiting vind ik hoor. De Jouwer die zeker een onvaltje doet op de hele mannenbeen Mink. Liek het in eerste instantie net dat hem volle vertuut niet houdt. Maar ja,
je weet het net, want de wien die helpt ze nou als een beetje jongen en zakken er eens even weer wat touw. En dat hier die jouwer wel in de gaten. Alleen dan druwt die donkere lof druwt een beetje zuidwestelijker wat voort. En dan komen de Jennewoord en een hele mannen krijgen dan ik die wien die in dat wienbaantje zit. En de jouwer toffen, daar kan ik wel inzetten blijven. En dat is dan ik wel zo. En die leidt dan misschien wel goed. Die had het ik wel bezocht, maar dan denk ik toch dat Berend Mink toch daar geen les van Hazel bij deze tonneronde. Hoewel, ik weet het net, dan liep het de jouweren misschien toch. Ik wil weer ontsluiting te vinden, mij Berend, want die draait nu toch nog een eind onder die Boppenwiese tonnen. Maar nou nog een keer door de wien heen en dan kan de jouweren, kan hem dan zo stuurbord, mij gaan. naar deze Boppenwiese tonnen te halen en die hoeft dan net te draaien. Ja, en dan hoor je ook gewoon meer gang. Dus zo zit dan de jouwer, ik alweer, deun op de kont van de hele mannen. Wiel ze biedt rond van die onderwiese tonnen toch wel even 2-3 scheepslengtes tussen zit. En dan Huzem. Ja, Huzem, die ik diezelfde route houden had als Grauw en Jennewoord en de hele mannen. Ja, zag het een beetje voort nevens meer, maar behoudt zijn vijfde plakje wel. Maar Geertje, voor de volledigheid, toch nog maar even de stand. Vijfde dus Huzem, 6 Drachten, Zaan, Zuidwesthoeken, 8 Snits, 9 de Lemmer, 10 Ljouwert en dan komen de wisselingen. Olve wat zijn, 12 Langwaar, 13 Akrem en op een 14e plak het Jereveen. Zo luidt het er op het stuit dus bij op de Iselmar bij de Lemmer in die 9e wedstrijd van het SKS-kampioenschap Scootjesiel 2014. Dadelijks op de televisie het Keertsen, op de radio geven we gewoon terug met Keertsen en het Scootjesiel. En het Scootjesiel op omroeplive.nl. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Kom nou naar de home-roaming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Wolle een mooie dijkvloed van €80. Hier is een sloep voor de noordelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het Hert, Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveert, Bonkenveert. Ja, het is echt een heel mooi vaartuig. Zoek op sloepverhuur, noordfriesland.nl. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Hallo, lekker zeg. Valerie de Boer, goed en het joer. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, kom je het beste uit de bus. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Origineel cadeau? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Wat een frisse nu in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaar. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou met kwartingen voor Holland 75%. Zorg uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maanden bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen?
Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Heeft u vannacht slecht geslapen? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Waarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de WeCycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Surf op wecycle.nl/Leeuwarden. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezinnige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Het idee is dat Smilecore sterker best. Dat er iemand is als verderworst. En het mooie ook als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmer te genieten. Om van alles te ondernemen. Smilecore sterker in Friesland. Rabobank. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Grote en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Smilecore sterker. Rabobank. Sponsor van het SKS Koetsjesiel. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. Eertstra met het NOS-journaal. Het Israëlische leger heeft een kortdurend bestand afgekondigd in sommige delen van de Gazastrook. Het bestand ging een uur geleden in en loopt tot 6 uur vanavond. Israël legt de wapens neer om humanitaire redenen. Volgens het leger geldt het bestand niet voor gebieden in de Gazastrook waar militairen bezig zijn met operaties. Inwoners die bericht hadden gekregen dat ze hun huis moesten verlaten, kunnen daar niet naar terug. Hamas heeft nog niet officieel op het bestand gereageerd. Het Oekraïense leger zegt dat in en rond het rampgebied van vlucht MH17 mijnen liggen. Waar ze liggen en wie ze heeft geplaatst is niet duidelijk. Kiev is voorlopig niet van plan de gevechten in het gebied te staken. De rampplek zou tijdelijk in handen zijn van terroristen en daarom wil het leger de rebellen omsingelen en afsnijden van aanvoerroutes. Vanochtend probeerde een verkenningsmissie van de OVSE weer de rampplek te bereiken. Het konvooi werd opnieuw teruggestuurd naar Donetsk omdat er langs de route werd gevochten. Het aantal mensen dat tijdens een concert op het strand van Guinea om het leven is gekomen is opgelopen tot 34. Tientallen concertbezoekers raakten gewond. De mensen vierden op het strand het suikerfeest, het einde van de Ramadan. Op het optreden van de hiphopgroep waren zo'n 10.000 mensen afgekomen. Vooral kinderen en jongeren. In de drukte ging het mis. De president van Guinea heeft een week van nationale rouw afgekondigd. De Roosendaalse wethouder Lok heeft excuses aangeboden voor een filmpje van een topless kapster op zijn Facebookpagina. In het filmpje doet de vrouw alsof ze iemands haar knipt met haar blote borsten vlak voor de camera. De oppositie sprak van walgelijk seksisme en stelde raadsvragen over de kwestie. Inmiddels heeft de wethouder het bericht verwijderd. Het gemeentebestuur heeft afstand genomen van Loks actie. Het weer nog, geregeld zon, maar lokaal kan een bui vallen. Het is een graad of 23 en vanavond wordt het overal weer droog. Ook morgen wisselen zon en wolken elkaar af bij maximaal 25 graden. Vrijdag loopt de temperatuur wat verder op. Dit was het NOS Journaal.
En dit is het nieuws uit Friesland. Friesland Campina wil de productie van het cheesefabriek in Gerkeskleerste waar zo gauw als mogelijk draaien litten. Er wordt juist zien wat nog werkt, wat stikken is en wat skiermakken worden mat. Het bedrijf wil de melken van boeren nek op korte termijn weer in Gerkeskleerste aanleveren. Meewerkers van het bedrijf binnen van een maand informeren hoe de stand van zaken en helpen nou mooi om weer gauw aan de slag te gaan. Intussen kan nog geen onderzoek dienen worden naar de oorzaak van de brand. Het is op het stuit nog te onveilig in het aanbaande stik. Er is instortingsgevaar. Wetenschap Friesland is tevreden over de kwaliteit van het oervlaktewetten bij Gerkeskleerster. Troch de brand in het zuivelfabriek is de bluswetter in het oervlaktewetten te Lanekaam. Juster is het wetenschap al begonnen met een extra trospion van vjetten en kanalen om Gerkeskleerster heen. En ik juwt giet dat proces nog terug. Nevens het wetenschap kunnen mensen gewoon weer zwemmen en visje in de omjouwing van Gerkeskleerster. En boeren kunnen het vee ook weer drinken litten van het oervlaktewetter. Een Duitse professor zal 1 augustus de Rijn in Sint-Volslijnen link te zwemmen. In 24 etappes zullen de rivier van Zwitserland naar Hoek van Holland zwemmen, een afstand van 1200 kilometer. De wetenschapper Andreas Vat wil op zijn tocht wettenmeusters nemen en die worden onder andere onderzocht door wetses in Ljouwert. Maar zijn tocht wil Vat omtinken vreegje van wettenkwaliteit, wettenmanagement en wettentechnologie. Het zwemmen van de Volslijnen Rijn is voor het laatst in 1969 dien. Een 34-jarige Ljouwerter is juist hier op de Troelstraat in zijn wemplak aanhouden. De man zou een aantal mensen maar de deer bedriegen haar bij een ruzie. Nevens Stjoegen hier de vertochte ek nog een grote poeder met drugs thuis lissen. En dat wie van de politie reden om bij de man thuis te zien. Er was zo'n 300 gram hemp aantroffen. Dat is in beslagnaam en de politie zal de Ljouwerter hier nog hoe jaren. En dan nog het waar in Friesland, Sinneskin waaien. Het is zo'n 23 graden en er zit een noordwestenwind en die is matig. Morgen op een ijszinnen, maar ik bewolking. Het wordt dan ik zo'n 23 graden en daarna gaat de temperatuur weer omheeg. Scootjeflits. Op het wetten van de IJssel maar bij de Lemmer wordt zielt Gjalt de Jong. Wie ons de wien even weer wat rommen is. De tonsjes worden wat versleept en helpt is weer wat aan en zakken is weer wat voort. Bloedgrauw nog steeds een koppositie houden. Maar daarachter Jenne Woord, ja, in dit kruisrek lijkt het hij misschien even weer wat onpikken te kennen bij Grauw. Maar Grauw is alweer boven winstje tonnen en Jenne Woord die steven erop aan. En de wien die rommen even wat, vooral die achterlezende skippen, varen Huizen, varen Jouweren en de hele mannen en een Drachten. En dan lijkt het dat Drachten misschien daar toch misschien weer wat dichter bij de nummers 3, 4 en 5 komen kennen. Kom ik naar Itzinga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzinga staat voor jong, trendy en klassiek. Mathieu Klasse meubels ha, ga dan naar Itzinga. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Mathieu Klasse meubels ha, ga dan naar Itzinga. Itzingameubelen.nl. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië, al voor €499. Bij Dalstra Reizen, kom je het beste uit de bus. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Groot en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op meubelsuperstore.nl. Kom en bewonder je deze zomer de allerbeste Friese tuurginders van de CS op 6 topconcoursen in uw provincie. Kom op 2 augustus naar Ries. Voor meer informatie kijk op www.friesepaardenconcoursen.nl. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken.
dag voet van joch naar 80 euro? Hier is een sloep voor een noordelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert, bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur, noordfriesland.nl. Was het vannacht te warm in bed? Nieuw van Tempoor. De Breeze matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Breeze introductieactie naar Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kan de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaard. Oh, Jo gaat de klus binnen zetten, Jern. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jerreveer. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een gewoon bureau. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedaard. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pad van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartingstiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Hallo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Het is simmer in Friesland. Simmer in Friesland. Bij Harm Wijstra en Diana de Groot. Het is Joet Jouterdij in de Lemsterbaai. En we volgen de 161ste PC in Frencher. Gjalt de Jong, het is net echt succesvol, die Jouterdij van jou, toch? Nee, dat kan we net zeggen. Hij zal nou ook wel wat verder in het achtereind van het achterveld. Daar liep het wel, want ze komen nou een stuurboord aan en dan is lang waar een light bakboord en dan horen ze er al op del. Ze moesten niet skrekkel wat ophoren, voorwaarts eind en dan moet je dus nou ik nog achter lang waar del kruisen om die bobbelwinse tonnen te ronden. En is er dan verder een wisseling? Ja, zeker. Want wie Drachten al in Drachten, die kregen hem heel rom en Huzem kregen hem dan ik wel rom, maar de Jouweren kregen dat volle letter of die koe er net goed op anticiperen. In elk geval Drachten en Huzem binnen een plakje op schoot. En de Jouweren is dan een plakje naar onder te oudzaken. En daar zie dan ik de Zuidwesthoek al de deun bij hun op een kont. Ja, en Snits kan in het geheel. Mij Lemmer kennen een beetje in het middenveld blijven. Maar die scoren uiteindelijk ik niet vooruit of net achteruit. Er is een gatje tussen de eerste seizoen en de laatste scootjes alle jaren hier in de vloot. Werd ik Pieter Meter van Akrum totaal er net bij komen kan. De beelden van het scootje Sion die binnen te volgen bij u op omroplive.nl. Dus de internetstream, daar kun je hem gewoon het scootje Sion nog volgen. Want op televisie, daar zorgen we intussen het keertsen. Geert van Thun, de eerste hele finale weer bekend. Tjen, waar mooi ze dadelijk spelen?
Ja, die eerste hele finale is bekend. Die gaat tussen Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. En ze treffen er dadelijk Martijn Olijnsma, Marten Veenstra en Pier Piersma. Betjut dat we nog 2 partijen gaan binnen op de tweede list. Enno Kingma, Pieter Jan Plat, Jouke Bosje, Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger. Ik kan er vrij kwart hoe wijzen. Het parcours van Gert-Anne van der Bos had een treien skinnen eerst vastsprong. Hadden we de zaak volledig in hand. Het is 4 gelijk in dit eerst. Niks aan het handje. Teke Triemstra liet het goed te functioneren. Kunnen we lekker inslaan in die eerste 2 partijen. Straks komt het recht op ons. Zullen we de test echt hebben. Maar zij krijgen na elke dag geen problemen meer. Het parcours van Van der Bos dus. Bij treien skinnen eerst voor op de tweede list in het parcours van Enno Kingma. Ja, Martijn Olijnsma, Marten Veenstra en Pier Piersma dus in feite vrij makkelijk naar die hele finale taal. Op eerste list in Dirk Iersja. De Stins is geen 4 eerste voorlieten ze tegen Veer. Toen kwam het 4-2 Zuid-Liek als eindstand op de Telegraaf. En we moeten je de officiële eindstand melden. Goed ze dienst in Jan directeur Dylan Drent en Hans Wassenaar. Dat weer 4-2 en 6-2. Dus eigenlijk in feite weer heel makkelijk dat Olijnsma, Veenstra en Piersma in die hele finale uitkomen. Trouwens in Jelte Pieter Dijkstra, Sjoerd Jong, daar kan ik van melden dat zij vorige keer ook de hele finale helden. Toen gingen ze nog Herman Sprik als vriendje. Dus toch wel een knappe prestatie van Jelte Pieter Dijkstra en Sjoerd Jong op een ei in de hele finale hier op de PC. Dit keer dus met Hendrik Jan van der Velde uit Bolzert. Nou ja, Van der Bos niet dus op Waai. Ik waarschijnlijk naar die hele finale. En dan moet de zinstander komen uit de partij tussen Bouke Triemstra, Alian Annema, Hendrik Koortstra, Tjesse Steenstra, Herman Sprik en Cornelis Sterpstra. De parcours van Tjesse Steenstra hier in Skinner 4 eerst op de eerste omloop. En Bouke Triemstra die ontsnapte eigenlijk in het parcours van Michel Schevaart met die 4 weersklik en 6 fjouwer. De start is wel goed van Tjesse Steenstra en die de eerste bootje met 6-2, het tweede bootje met 6 fjouwer. Maar nou dags een Skinner fjouwer aan de Telegraaf het parcours van Bouke Triemstra wat in het begin eigenlijk de ontsluiting net verliezen had. Ja, een man die teleurstelt wie. Hij jaren bij het verliezende parcours. Dat wie Hans Wassenaar. Hij keert ze met Dylan Drent en Jan Dirk de Groot. Ja, dit seizoen toch wel aardig presteert. Maar op een nij op het PC net in de prijzen. Een tweede omloop. Geert van Tunen vangen hem even op. Hans Wassenaar. Het gezicht spreekt boekdelen. Ja, dat is wel een teleurstelling, ja. Zo wie ik net de dag ingegaan om hier al te verliezen. Zo ben je hem de dag ik net ingegaan. Want je begon goed. Gefocust, keurig. Eerste omloop, niks aan het handje. En eerst omloop wie gewoon foutloos. En dan ligt er nog het eerste beste spelsje in, denk ik. Maar die tweede omloop beginnen we in principe wel. Ik goed. Maar dan begint het eigenlijk van 1-0. Dan is het gewoon dien. Het perk rint niet meer. En de opslag die krijgt de lietse keertsen op te slaan. Nou, dan gaat het heel goed van ja. Er stond een enorme druk op je in dat opzicht. Hè, dat er onder opslag elke keer maar weer wat gebeuren moest. Ja, nou, en elke keer een size, hè. Er staan elke keer een size achter. En wat dat betreft hebben we voorstevolle kweerslijn. En hebben we voorstevolle punten cadeau, jong. Dus wat dat betreft, ik wil wel zeggen dat we deze prijs in een schoot worden. Ja, dat moest inderdaad concluderen. En wilde ik mij dan voorstellen, dat je hem dacht van, nou ja, dit blokje jouwt nou wel perspectief. Nou, die toppers eruit binnen, zeg maar zeggen. Ik denk dat die een keer, jongen. Ik denk van nog niet, nee? Dat is die partij. En... Net ontocht? Nee, nooit. Net naar Sjoen? Nee, helemaal moment. Okay. Tuurlijk, je zorgt wel dat Van der Mullen zou er al in. Maar ik ging me nooit eens betaald dat je uiteindelijk naar deze partij misschien zin hun moest. Ik ben niet betaald. Nee. Dus wat dat betreft, nee, je focus je op in je partij. En voor de rest, als je nou vaker wat wonen hebben, dan is dat misschien anders. Maar ik ben er nooit verder als je het waarom opkomt. En het is nou weer net zo. Nee. Wat verwiest hij zelf? Of verwiest hij zelf niks? Nou ja, ik verwiet me eigenlijk niks. Ik heb heel weinig niet in deze tweede partij. Ik ben er eigenlijk net op de pas gekomen. Op het moment dat ik vrienden stingen, is ik naar de bal nog niet net. Ja, zo die hinnen. En als ik achterin sting, krijg ik net een bal haast. Of een onverwerkbare. Dus ja, daarin kan ik mezelf niet kwalijk nemen aan een opslag. Wie ik vrij deel, ik in je boeten. Dus wat dat betreft is dat normaal gezien niet goed genoeg voor... Nou ja, van meer. Ja. Ik heb toch misschien wat meer te keertsen. Want dan rosten we... Snap je? Ja, als 20 weerslaat is logisch. Dan zeg je nooit dat je niet meer keertsen maakt. Maar... Ja, dat zie je er dit keer even net in. Die gewoon te vaak weer. En dan is het wel. Dan is het 4-12. Ja. Bij het tweede omloop, dus juist het al. Verdikke, man. Verschrikkelijk, man. Balen verstrikken. En dan sting nou uiteindelijk weer een keer goed te keertsen. En vrij ontspannen. Ik had eigenlijk nog nooit omdat je zo rustig stien. Dan viel ik me eigenlijk echt wel goed na die eerste omloop en dan is het weer net genoeg. Nee. Ja, dat is frustrerend. Dank u wel. Graag gedaan.
Diet Coke and a pizza, please. Diet Coke, I'm on my knees screaming. Big girl, you are beautiful. You take your skinny girl, I feel like I'm gonna die. 'Cause a real woman needs a real man, here's why. You take your girl and multiply her by 4. Now a whole lot of woman needs a whole lot more. Get yourself to the butterfly lounge, find yourself a big lady. Big boy, come on around and they'll be gonna do, baby. No need to fantasize since I was in my braces. Water in a hole with the girls around and curves in all the right places. Big girls, you are beautiful. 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 Walks into the room, feels like a big balloon. I said, hey girls, you are beautiful. Diet Coke and a pizza, please. Diet Coke, I'm on my knees screaming. Big girl, you are beautiful. You take your girl and multiply her by 4. Now a whole lot of woman needs a whole lot more. Get yourself to the butterfly lounge, find yourself a big lady. Big boy, come on around and they'll be gonna do, baby. No need to fantasize since I was in my braces. Water in a hole with the girls around and curves in all the right places. Big girls, you are beautiful. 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 Get yourself to the butterfly lounge, find yourself a big lady. Big boy, come on around and they'll be calling you, baby. No need to fantasize since I was in my braces. Water in a hole with the girls around and curves in all the right places. Big girls, you are beautiful. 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 Oh, you are beautiful. Get yourself to the butterfly lounge, find yourself a big lady. Big boy, come on around and they'll be gonna do, baby. No need to fantasize since I was in my braces. Water in a hole with the girls around and curves in all the right places. Big girls, you are beautiful. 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 Oh, you are beautiful. Yourself to the butterfly lounge, find yourself a big lady. Big boy, come on around and they'll be gonna do, baby. No need to fantasize since I was in my braces. Water in a hole with the girls around and curves in all the right places. Big girl, you are beautiful. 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 Muziek van Mika. De strijd om het eerste plakken liek het beslist, maar daarachter der bad nog genoeg, of net, Gjalt de Jong? Nou, maar ik even in het vasthield. Ik wist en verachter wil je. Grauw die het volle jaar de maar weer opzocht. En daar dan nog een paar klappen terugin maken. Het wiel Jenna wordt een hele lange slag bij de Diekdel houden. En dan in één slag naar die Boppenwiese Tonneta. Liek het te zien dat Grauw een paar klapjes. Ja, en dan houdt het in elke draai is een beetje stadiger vanzelf. En dan kan Jenna wordt toch weer wat jusjes een beetje dichter op Grauw komen. Grauw die nou om die Boppenwiese Tonnen gaat. En dan leidt Jenna wordt er toch nog een paar scheepslengtes achter. Maar dan liek het die toch een beetje dichter op Grauw komt te werden. En dan had hij een grotje met de hele mannenslijn. Want die dezelfde slag een beetje als Grauw. Je midden door het water heen en die toch misschien, ja, die leidt misschien wat meer wien. Maar die wien is daar gewoon even wat smarger. En dan moet je toch nog een klap opheljen. En dan nog een keer draaien om die Boppenwiese Tonnen stuurboord te ronden. Dus zal hij de eerste trial is er dus nog wel hetzelfde heen. Maar dan liek het Jenna wordt een beetje dichter op Grauw te komen. En dan liek het de hele mannen met Berend Mink. Liek het een beetje achteruit te vallen. Alleen ze behoren nog een steviger treddenplakje. Want de oren skippen. Ja, Huzem en Drachten, die het natuurlijk niet krijgt een plakje opschoten. Lezen er dan nog een heel eind achter. En de Jouwerek die daar weer achter leidt.
gisteren kwam ik dus in het ene bij. Pieter zei, ik is het wel hartstikke gek. Ja, morgen gaat het aan, ze smoren er maar in. Je billige, je dood, nee, ik heb er geen cent meer in. Zie je nou slugen, ja, dit doet nooit een slag. Krijgt de mooiste centen, genoeg voor elke dag. Het kan al plus op het kassie en slaapt of is altijd uit. Oh ja, het is raar verdeeld, wat ben ik een domme klooikleut. Maar wat dan, maar wat dan? Er moet bal op de plan. Brood geld in de bus, ja, daar dromen we van, ja, daar dromen we van. Ken ik ook, ja, ik heb het in een kop. Ik blijf op mijn lijn en hou mijn handje op. Maar of er zo lang op ben, nee, dan doet mijn billig zeer. Ik ken beter brotten, voldoening, des te meer. En al wat ik dus heb, daar heb ik voor werken moeten. Ons huid zei vroeger al, niet stinnen, maar brotten. Slugen je op zijn stijl, nee, past echt niet bij mij. Hij zit vastplakt op een bank, maar ik voel me vrij. Maar wat dan, maar wat dan? Er moet bal op de plan. Brood en geld in de bus, en daar dromen we van, ja, daar dromen we van. De Feetwarmers mooi sloegen Jaap. Keningslied. We krijgen weer prachtig mooie zin-tastuurt van het Keningslied. We hebben er een paar combineerd. Harm en ik hebben alles even goed teruglezen. En nog hebben we van 2 instuurders hebben we elk een zin pakt. En daar maken we de 2 volgende riegels van. Ja, daar hoort alles bij, hè? Want ik ben paard heel bjust. Dat is het bjuste. Nou, ik net. Ik heb alles nog op een rietje staan. We hebben hem als volgt aanmaken. We hinnen al keertsen is sport, met vaasje en vuur. De wille davert het chocolaan oor. En het gaat verder. In een bocht drinkt men een glasje bier met een soort vertier. De wave gaat oer het chocolaan. Dit schept bij Elsenien een baan. Nou, ik denk dat het een heel aardig versje wordt al. Zo wordt het wel wat. Ja, zo wordt het wel wat. De insturing, de eerste zin, die kwam van Jaring Nicolai. En de tweede zin, die kwam van City Smit. Nou ja, dan hebben we 2 winners. Beide een slipper? Ja, beide maar 1 slipper. Dan moet ze wat together op die slippers winnen. Nee, daar vinden we vast wel wat op. Kom maar goed. Ja, je mag je nog heel die dingen insturen. Dus wil je hem nog verder meedenken over het Keningslied, dan kun je het insturen. 2 zin bij Gleeks naar simmer@omroepfriesland.nl. We jij het klotsen alweer van het wetter. Mooi, hè? Ja, prachtig. De lemmer erbij. Ja. Jan de Jong. Ja. En we hadden ik even een toinjoinjoin, want dat we drachten even op de jouwer. Want daar komt de Zuidwesthoek een bakboord aan. En drachten en de jouwer, die leest stuurboord. En de jouwer draait misschien krakjusjes te laat. Zou dat drachten net draaien. En daar protecten ze mij aan op het kontje. En kon ik dus net draaien. Dus voelen we weer om. En dan is daar de Zuidwesthoeken. En dan maakt die uit alle macht maar die draaien. En dan beteert dat krakgoed. Het enige verschil is dat de Zuidwesthoek een paar plakjes opschoot. En de jouwer en drachten we wat naar achteren. Huzem die niet krak nog vrij als vierde om op wie ze tonnen kwam. En dan komen ik, Lemmer en Snits kwam uit die bakboordslag. Heel goed. Snits schoot daar trouw in een onderplak op Geertje. Dit sluit nou op een 5e plak.
Dus die is mooi naar voren tascoot. Ik neem ze alle keer even. Het is dit nou om die bobste tonnen heen naar binnen. Eerste nog grauw en tweede Jennewoud. Maar Jennewoud is duidelijk inroen op grauw. Treden de hele mannen. Fjouwer Huzem is nevens mij. Ik word inroen op de hele mannen. 5 nou Snits, 6 de Lemmer, Zoon Zuidwesthoeken, 8 Drachten en 9 de Jouwer. Maar die laatste fjouwer die lezen heel dicht bij elkaar. Dan waarom naar het keertsende PC, het chocolaan. We gaan Rutte Geert, het laatste zuiderstoot, 3 skinnen eerst een voor het parcours van Gert-Anne van der Bos. Hoe ontwikkelt hem dat verder? Het is nou 5 keer eerst voor het parcours van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Iezer. En ik moet zeggen, het is mooi om te zien, want Enno Kingma, Pieter-Jan Plat en Jouke Bosje die accepteren op een bijzonder sportieve manier haar meerdere in dat trio van Van der Bos, Triemstra en Ieziger. Ze geniet je van een incidenteel succesje. Er komt dus een eer omheen in de richting van het publiek. Die herkent dat ook, er wordt op reageerd. En ze weten alle drie, ja, dit kunnen wij dus nog net winnen van deze jongens. Maar we even een beetje grutten vergroeien. En zo is het wel grappig om te zien hoe ze daar toch bij omgaan. Uitermate sportief en sympathiek, moet ik eerlijk zeggen. En nou, dat is gewoon leuk om te zien. Geen enkel probleem dus voor het parcours van Van der Bos. Ze kunnen 4 weersten voor het, dus nou 4 gelijk. Nou, dat komt al heel wat kleren. Die stampen wel terug naar de hele finale. Maar waar treffen ze daar, Helco Broersma? Ja, het eerste zijn ze er helemaal spreken. Cornelis Terpstra staan dan gewoon de verdedige scoren. 3 en 6 gelijk. Dus er staan voor een cruciaal slagje. Ze hier een spul vastsprong. Een vlotbotje van Triemstra. Die beschutte 2 4 skinner 6. Maar ik en skinner 6 aan de andere kant beschutten we 3 en gaat van een spul. Ja, en nou is het eigenlijk wel wichtig. Want de wie en 6 12 vastsprong van Tjesse Steenstra. Herman spreken Cornelis Terpstra. Ik is correct bij 6 fjouwen bij Tjesse Steenstra die de bal voorsloeg. Nou ken ik net zien dat Tro Herman spreken en Cornelis Terpstra voor dadelijk in de waarheid dat hij haar een opslager een keer misdiet. Maar ze hopen natuurlijk nou wel dat hij bij 3 en 6 de bal inbrengt. En hij krijgt ook nog even een wutsie mee van zijn de waarschuwing Cornelis Terpstra. Tjesse Steenstra, zijn oer Alian Anema, meter of 12 perk, daar heel soort rond tussen. En dan achterin de Hendrik Koortstra die in de vorige partij zijn parcours redde. Wie zou de bal krijgen? Nou, hij gaat naar die Hendrik Koortstra direct, maar hij let hem vallen. En hij wiest naar buiten, maar de karmaster wiest gedecideerd naar binnen. Hij kan de skierzelf er wel bij roepen, maar ik denk net dat hij daar zei van ik maak je direct een boetenslag van. Nee, het is gewoon een hele mooie zitbal van Tjesse Steenstra. Het beschuurt dus wel fjouwer om in. Ja, en ik denk, Dirk-Jan, dat zijn partij nou eigenlijk trots deze fjouwer om in. Ik wil roen is. Ja, dat klopt. Er kost een reactie van Kotels. Hij probeert het wel, maar ziet totaal geen uitvoering in. Dus die bal die valt 1, 2 centimeter krek in. Ja, en hij knikt op het juiste moment naar binnen. Die wil een hele dichtige, wichtige slag. Als het 3-2 wordt, ja, dan is het weer partij. Maar ik moet eerlijk zeggen, zij keert ze geweldig. En dan heb ik het over Cornelis niet. Zien krijg ik een pierfoutje, zij is voor lidsen dat zij gelijk. Maar dat je dan wel pakken. He, maar ze verspillen ik totaal geen energie. Mooie bovenslag. Dan reageren ze nergens op. Ze slaan, hey, en ze draaien zich waarom. Ze verspillen totaal geen krachten. En ja, die steen wordt een keertje volgens het boekje. Ze slaan dikke keertsen, horen lietse keertsen en verspillen gewoon heel weinig energie. Nou, dan moeten we toch maar even zien naar de partij tussen Enno Kingma en Gert-Anne van der Bos. Want ja, het parcours van Kingma stiert nou letterlijk en figuurlijk op het eerst. Wat dat zo mooi op het keertje veld jet. Het is keer 4 weersten, 6 fjouwer, al jaar in het voordeel van het parcours van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra Daniel Ieziger. Er luidt een keert van een pak een beetje meter of 8. Daar houdt het wel mee op. Die moet nou verdienen worden terug. Enno Kingma. Het is trouwens een keerster, die Enno Kingma, die mij altijd wel bevalt. Ja, dat is een jonkie met pit. Het is een onstwarming talent. Dat zien we absoluut nog een protte van jaar dat hij het keertje wat vol werd te houden. En waarom zo het net? Het is een Bilkert, die kennen we dat heel goed. Hij komt nou als je een opslag brengt hem voor in betekent Triemstra. Die chillen bekwaam del lezen. Nou, ja, dat is even buiten de waard. In dit geval buiten Jouke Bosje gerekend. Maar die houdt er nog een hoortje in. Ja, dit is iets te nonchalant, hè? Ja, even te nonchalant. En de just hoe er naar de bal takje een teken in vorm, dan leidt hij 100% zeker. En nou, nee, hij wie er goed bij, hè, Jouke Bosje, mag ik zeggen. Maar ja, dit hier ook uitwijzen maat. En nu komen ze toch weer op 6 league. Nou, dan zien we zien wat Enno Kingma dan doet. Helpt er nog een eer en een bootje. Ik denk dat als dat slagen, dat het publiek er massaal voor applaudisseren zal. Want zoveel sympathie hebben die jongens nou ondertussen gewoon verworven hier op het Sjoekeloon. Enno Kingma, Pieter-Jan Plat en Jouke Bosje. Ja, dat zijn al die mensen. Maar hier of daar wel wat Beeldse roots. Pieter-Jan Plat komt oorspronkelijk uit Sint-Anne. Enno Kingma dus iets een jaar bekend. Ja, Jouke Bosje, zien Heid, die is echt nog eens een keer gerutbracht in Sint-Jabek. Dus daar hing een protte Beeldse roots aan dit parcours. Net dat het ik maar op een of andere manier meetelt. Want Enno Kingma moet ook gewoon waar hij dan maar de bal uit het perk brengen. En dat goed toch en hij docht het goed. Luister.
Het is een bal die recht op Tjeke Triemstra komt. En dan krijgt hij een knikje. En dan draait hij naar de linkerkant. Dat is niet schrikt. Ik al een keer voorkomen. Doe kon Tjeke Triemstra het linkerhand zien er nog in zetten voor een keertje. Dat slag het nou net. Hij krijgt hem op het lief. En Shader en ook Kingma. Hij verskalkt toch nog even zien. Vroot verneemde dwarsgenoot Tjeke Triemstra met een zitbal. Het is 4 min. Caro Emerald, A Night Like This. Het is 6:30 bij Simmer in Friesland. Ik zit wat mij te zien op de stream op omroeplive.nl... met de beelden van het Goedjesiel. En een prachtig decor met de lemmer daarachter. Maar hoe leidt het er al je voor? Gjalt de Jong. Grauw lijkt nog steeds mooi. Jennewaard is misschien justjes op haar 1 ronde. Zullen we exact even klokken matten. Maar in deze slag in elk geval naar onder en dan in de cruiserrek weer omhoog. In elk geval wel een beetje afstand van Berend mengt dit op nummer 3 leidt. We hadden het juist al misschien jongen. Jennewaard die ziet aan het wetter. Misschien is het wetter toch beter als bier. Want Pieter Meter van Akerem die mij natuurlijk graag een bierke. En die doet het hier. Je het helemaal net best. Hier in de Lemster bij. De wedstrijdcommissie organiseren. Terug het. Maar
in dat kruisrek is in elk geval Huzem nog viert. En dan is een Snits op een 5e plakje. Die wacht het elke keer zijn kans al. Laai in het achterveld, maar skarrelt nou ook heel licht naar voren. Dan het Chocolaan, naar het Keertsen der. De namen die we noteren kennen voor de hele finale. Ik zoek die van Cornelis Terpstra, die haast wel de Delskroeg kennen Geert, of... Ja, jongen, ik heb voor deze partij voorspeld. Ik weeg me net zo vaak om voorspellingen. Maar voor doe ik de tour van Tjesse Steenstra, Herman spreek ik Cornelis Terpstra keer te zeggen. De eerste omloop. Skinnen 4 weerst een weenstop, Johannes van der Veen. Die, toen wist ik het gewoon. Zij pakken die PC hier, joh. Ze zijn absoluut voor mij de grote favoriet. Want dat is zo verschrikkelijk prachtig focust. Zo helemaal geen extra energie stekken in dingen die er net uit doggen. Zo geweldig geconcentreerd bal die. Afijn, Helco Scheen dadelijk bijpraten over hoe ze dat dan doggen. Wij zoeken nog even naar een successie van, jawel... Elke Bosje die de bal over de boppen heen regent. Ja, daar is het 4 om 1 en zo is Fjouwer nou weer in het vadio van de patoel van Gert-Anne van der Bos. Maar het is juist dat die dat kildersinstinct toch eigenlijk correct net hadden in deze partij. En die krijgt dat Lietse Keertske werd tegen Triemstra de handje in oorhoud normaal sprutsen. Dan is dat clear, dan looit dat en dan is die partij uit. Maar nou is die partij nog net uit. En dan moet je dus te volle energie stekken in de partij die je uiteindelijk wel weer te winnen. Want daar zit ik al net een seconde doorheen. Maar dat je dat dan toch weer mooi meer energie dwamatten als dat in principe noodzakelijk is. En dat maakt het verschil tussen de indruk die het parcours van Tjesse Steenstra op maakt en het parcours van Gert-Anne van der Bos. Werd van der Bos nou ook nog eens een keer een opslagmeester had, werd het Westwijs gelijk herhelpt de skier in zijn merk. Ja, dit is eigenlijk zonde van hun energie. En die gaat aan ik. Deze wipte er maar op 100% heen. En van nou, als het erin is het clear. Maar hij oogt ik het scherp. Hij stoorde me wat aan het teken. Die hield dat hij het vorige eerst makkelijk uit kunnen maken. En dan chuck dat. En gaat aan ik in het heel moeilijk verbloemen. Ja, je nuis komt nu wel bij slaat. Die moet Helco maar even mooi nemen. Ja, doe maar Helco. Ja, ik pak hem even mooi. Want ze liet het weer dat zij lieken. Waarom komen Tjesse Steenstra, Herman Spreek en Cornelis Terpstra. Ze staan voor me 4 en 2 6. Dat is de opslagbal de bol van Tjesse Steenstra. Werd moeite mee voor Alian Anneman om voor te slaan. En dan staat Cornelis Terpstra de kleer om die bal retour te slaan in het perk. Daarmee wordt het dus 4 van Mingen. En bij die is het dien. Want bij 4 van Mingen en zij lik een kweelslag van Jouke Bosje. Ja, ze sneuvelen mooi hier om het zomaar uit te drukken, denk ik. Ja, absoluut maar eren sneuvelen, want die jongens hebben het hier een indruk achterlitten. Werd uitstrielde van oké, we hebben respect voor die tegenstanders. We kunnen zelfs nog accepteren dat ze volle beter binnen als u is. Maar daar werd die incidentele successen mogelijk binnen. Daar werd wij die boeken kennen, zullen wij het net litten en dat vieren we dan ook. En daar gaat het publiek wel even achter staan. Het enige botje wat ze binnenhalen hebben, dat tjoegerderk van, dat smiert een daverend applaus op. Dat is een PC-effect, zoals je dat al hier in Westjoggen. En ik wacht hier nog maar even op dat een van de mannen hier even bij mij langskomt. Maar die staan nog even te delibereren bij de boppen. Is dan misschien nog even die horenpartij oppakken, Helco? Ja, wat mij opvalt, het perk zit echt zo vast als een hoer. Alian Anneman en Hendrik Koortstra, hoeveel ballen die wel net kwijt uitslaan hebben. Het komt natuurlijk ook door een goede opslagwerk van Tjesse Steenstra en Cornelis Terpstra. Ze werden dwongen tot die uitslagen. En je ziet gewoon de hollen van Alian Anneman. Ja, hij weet eigenlijk net meer hoe het mat. Twakkie kwamen ze waarom bij een 6-2 en 6 en beide keren pakken ze de bootje net. Ja, dan gaat het heel dal in de hollen mis vanzelf. Daarom nou ik zijn kweeutslag bij weer een 2. En Tjesse Steenstra die denkt van nou ja, let in de volgende bal ik maar weer in een rossen die misschien ik wil voor het dadelijk resultaat het. Ik wil net lekker rekken en kan hij hem nou hij hier gewoon retour slaan kan richting perk. Er komt nog een keer het Cornelis Terpstra mooi in opslaan en ook Kingma, de man die in de eerste omloop het perk van Sipja Bos en Jelte Visser omsloeg. Maar nou, dus Bliesjan moest in het perk gewoon incidentele succesjes. Misschien tegen Triemstra en Daniel Isger. Ja, die man die ben misschien net top, maar toch nog een maatje te groot, hè? Ja, die man stond aardig van hun te slaan, ja. En we waren foutloos, dus dan was het voor ons heel dreig. Ja, nou wist je wel dat je net als favoriet deze partij ingaan. Hoe ben je de partij eigenlijk ingaan? Ja, de eerste omloop wouden we sowieso winnen. Nou ja, dacht nu tweede omloop. Nou, Van der Bos. We hebben niks te verliezen en hopen dat je puntjes kan pakken. Het publiek wat met krijgen. Ja, maar dat, zij sloegen zo goed van hen aan. Wij een paar foutjes. Ja, jongen, vooral Daniel, die waren niet de bal vertrouwd op een gegeven moment. Dus op leven begon hij wat op teken plat. Ja. Dan krijgen we nou een eerst. Nou, dat waren al. Ja, we moesten allemaal wat van hem zien en ja, helaas. Ja, maar zo keert niet, Mekeno. De sprust wel respect uit. Je hebt het bezocht. Een grote sympathie. Het publiek mooi, want dat slagen dus wel. Hè? Want dan pak je dat bordje binnen, waar die bal op teken. En dan krijg je toch even een ovatie. Ik bedoel, on het publiek had het netlijn. Dat hier niet wel mooi. Ja, klopt. Ja, maar dat wist me van tevoren ook wel. Want dat is elk jaar weer zo tegen die man. Ze willen natuurlijk de onderdag zien winnen.
Ja, en het is alleen maar mooi dat zo gebeurt. Daar geniet ik altijd van. Dus, Nou, ik zag als het publiek eigenlijk niet ritten. Die eerste omloop woon je binnen, dat is gebeurd. Dan kun je zeggen van, missie geslaagd toch? ja, dat Of hier is graag nog wat meer brengen wollen in deze partij. Natuurlijk wil je deze winnen, dan heb je een prijs. Daar wouden we alles aan doen, maar ja, dat bleek niet mogelijk, deze omloop. We moesten weer wel heel goed kaatsen. Ja, die man maakt gewoon veel te sterk voor ons. Dat is de conclusie. Dank u wel. Ja, dankjewel. Oké, hoi. Hoi. Geert van Thun, mij en ook Kingma. Zij zijn er dus. Wij gaan weer naar de Lemsterbaai. Dij 1 van het SKS Koetsjesielen daar. Ja, het viel bij het verschrikkelijk Udelkoor liep het op de beelden. Is dat exact Jalt? Het viel uit een heel eind uit elkaar. We krijgen kruisende skippen, trof skippen heen. En dan is grauw alweer om die onderwiese tonnen heen. En dan moet er nog een verskaat aantal skippen, maar deze boppenwiese tonnen nog even ronden. Dan zie ik dat de tijd natuurlijk verstrikt, maar we moeten in elk geval nog greven één keer naar de boppenwiese tonnen ta. Dan nog een keer wanneer onder ta, want we zullen natuurlijk in de wien op finishen. Dat is ik het mooiste verzeild. En dat is greven misschien ook wel beziekje. Daaronder bij het strand werd natuurlijk een hartstikke portfolio op elkaar zit van de Lemmer om deze wedstrijd hier, om het kampioenschap 2014 te zien natuurlijk. En grauw met een dikke koppositie. Stevend ik hut al op dat kampioenschap. Snits, die het alweer op een kont zit. Natuurlijk de kampioen van Aron draaien hier. Die het ik rustig afwacht. Die dan achteruit zuttelen eerst in de start bij. En het even net horen koor. Wacht het zien slagen we rustig af. En die komt dan toch ik steeds maar weer dichter en dichter bij in het vaarveld. Die zal dan grip om dat tweede plakje zien blijven willen. En die had natuurlijk ik al een zien. Nee, die had al 13 punten nou lopen. Dus die had ik al een zwier niet. Dus wat dat dan gaat, zal die deze keer zo volle mogelijk behind willen. Want Nianne Waard die natuurlijk ik op het vinkertouw zit. En uiteindelijk lang waar ik, maar die speelt duwt ik heel dan met mij. En Pieter Meter die er ik de begin van de week, of verleden week en deze week nog zo goed eerst bij. En op staren misschien het kampioenschap wel verschieten had. En daar toch het ik net meer onpikken kan. In elk geval. Het is nog net verschild vanzelf. Dat Sjoboners net die gewoon trossielen bloed. En die bezieken dan eens keer zo volg mogelijk te behind. Een huizem die ik vaak verdienstelijk zielde jaren. Deze Aron kampioenschap werd we nog in de jongende wedstrijd zitten. Maar toch een hele soort punten aan de broek had. Joert dan nog steeds op een mooie vierde plakje leidt. Dit misschien even een ellende had door de ziekte. Maar misschien nog alles uitschieten had. Maar toch het nog om strijden om snitsvarm te houden. Zeggen wel dat je blijft hangen aan het diepe waar je niet opvalt. Ze zeggen ook, overal zoeken heeft geen zin. Liefde komt niet op bestelling en de overslaande vonk wel even min. Je hoort ook wel van die verhalen in de goot door een gebroken hart. Wat dat betreft blijf ik gelukkig ongedeerd. Liefde heb ik veel gegeven, maar ik heb niemand ooit aanbeden of vereerd. 1000 keer heb ik me vergist, 1000 keer de verkeerde smaak. Zonder je te kennen heb ik je gemist, maar deze keer is het raak. En want jij met de hemel en de aarde, de zon, de sterren en de maan, de mooiste en de liefste, hartstochtelijk spontaan. Ik laat je nooit, nee nooit, ik laat je nooit meer gaan. Het lot, daar kun je in geloven, als je aan anderen de keuze laat. Maar ik kies zelf en hou mijn leven zo in eigen hand. Ik wil er liever middenin staan, dan dat ik sta te kijken langs de kant. 1000 keer heb ik me vergist, 1000 keer de verkeerde smaak. Zonder je te kennen heb ik je gemist, maar deze keer is het raak. En want je bent de hemel en de aarde, de zon, de sterren en de maan, de mooiste en de liefste, hartstochtelijk spontaan. Ik laat je nooit, nee nooit, ik laat je nooit meer gaan. Ik dwaalde en zocht en wist nooit waar ik uit zou komen. Ik sliep regelmatig bij vage vriendinnen, met wie ik uiteindelijk niets wou beginnen. Soms iets te veel, iets te vaak, risico's genomen. Liefde vaak uit de hand, ging tot over de rand. Maar deze keer is het raak.
denk dat ze voorzichtig in grauw wel een beetje denken raak. Dat denk ik dat ze hem ha. Ja, bij het Scootjesiel. Maar goed, morgen nog een wedstrijd op Limmer en vreed vanzelfs de slotdij in Snits. Wij draaien muziek van De Kast en Raak. Waarom nooit Chocolaan, Helco Broersma? Tjesse Steenstra, Herman Sprek en Cornelis Sterpstra. En dan geen die werk maken ze in Bouke Triemstra, Alian Annema en Hendrik Koolstra. Wie 4 van mij en 6 jaar de vastsprong was Saiglik. En 2 keer pakken ze het woordje wel op Saiglik. Maar nu weer een zitbal van Bouke Triemstra. Die dat ik 4 als een persoonlijk succes. Want Mike kwam zijn parcours op 402 nog een grote 8 staan. En ja, het parcours van Tjesse Steenstra die zegt dat Herman Sprek en Cornelis Sterpstra nog heel tijd in het perk staan. En ondertussen kan 4 punten bij elkaar scharrelen hebben. Hendrik Koolstra brengt hem achterin bij Cornelis Sterpstra. Die bal die vliegt doorheen. En Mike komt dus de skindersize aan de Telegraaf. Nou, dat is zo niet steeds. Dan maakt ze dadelijk wel niet een werk. Toch de keerts te behouden. Ondertussen, Geert, is de eerste hele finale. Ik kan het aanzetten tussen de partouren van Jelte Pieter Dijkstra en die van Martijn Olijnsma. Ja, zeker. Die binnen los. Er is nog geen botjes aan de Telegraaf. Ja, het is 2 gelijk. Martijn Olijnsma maakt opslaan. Liet ze keerts verdienen niet. Dat slaagt het hem. Nou, rekkert de bal nog. Maar dat slaagt het hem dus uiteindelijk net. Omdat Hendrik-Jan van der Velde die keerts weer te passeren. Betekent dat het parcours van Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik-Jan van der Velde en Sjoerd de Jong een 12 punten vastsprong hebben in de beginfase van deze partij. Nou, dan keer dus nog heel niks hoe ze nee. Wij moeten dus maar eens even focussen op de opslag van Tjesse Steenstra. Ja, die met een liedje keert verdedigen bij de man. Ging ik naar voren te keren. Herman Sprek en Cornelis Sterpstra. Die schudde dat die bal nog tussen haar voorbij vliegt. Ken Tjesse Steenstra die bal nog maar een stuitje. Dat ken die in die. Maar ik denk, ja, dat zal erom gaan. Al wel of net voldoende retour. Nou, ik denk het van net. Skiersrechter Heida die wiest richting de opslag. Dat beschut dus dat de keerts voorbij is. Lengers de partij even nog het werd 4 van 2 en 6-2. Maar je kan het lichaamstaal van alle 3 keerts voorzien. Nou oké, mooi dat we deze 2 punten nog pakken. Maar ze hebben de strijd al zijn ambitie op Jon. Hier is geen mirakel meer, geen wonder meer. Aan de andere kant pakt trouwens het parcours volgens mij van Jelte Pieter Dijkstra de eerste 6. Ja, dat doen ze inderdaad. Want het is Marten Veenstra die toen de opslag royaal boetenslacht. En dat betekent dat de eerste 6 in deze partij binnen van het parcours van Jelte Pieter Dijkstra, Hendrik-Jan van der Velde en Sjoerd de Jong. Matig begin dus van de kant van Olijnsma bij Marten Veenstra en Pier Piersma. Maar daar komt Tjesse Steenstra weer, Helco. In die hij brengt hem nou achterin bij Hendrik Koolstra. Die kan hem weg net goed draaien. Wat we heel vaak zien in deze partij. 2 uitslagen. Goed opslagwerk van die partij dus. Die nette partij van Alian Annema, Hendrik Koolstra en Bouke Triemstra. Ze zijn eigenlijk nooit in de strijd West. Ja, uitzaaid ons op 1 en 2 kamer. Daarna ging het echt verkeerde kant uit. En ja, het ziet er misschien in de eerste omloop al te komen. Toen ze nog ontsnapten. Door een opleving van Hendrik Koolstra in het parcours van Michel Scheepvaart. Maar nu krijgen ze een schijn van kans eigenlijk in Tjesse Steenstra, Herman Sprek en Cornelis Sterpstra. Ze verliezen de partij met 4 van 2 en 6-2. Ik denk dat de man die daarin, dat is dan Hendrik Koolstra, die ervoor zorgen dat ze nou eigenlijk op het tweede list kwamen. Maar daar nou ik net aan de aankoer net tevreden wijs kan over zijn spul in deze partij. Onder opslag en in de uitslag. Hij koert echt net mooi Geert. Ja, Hendrik Koolstra komt hier bij me. En ik zou niet schriks in Hans was naar een gezichtspreekboekdeel. En dat is bij de IXA. Je hebt hem inbracht. Eerst we hebben nou hetzelfde verweten. In perk doen we niks. Ik doe een opslag helemaal niks. Dus drama. Ja, een drama. En hoe is dat mogelijk? Want je begon erbij. Ja, oké. Wat zei je? Ik dreig. Ja, ik dreig. En dan denk ik van, nou ben je er wel. Maar je keert op zo'n PC vaak in wat mindere partij. Ik denk, nou, die heeft er dan al hoorn. Ja, nou ja. Net dus. Nee. En die horen weer goed, hè? Ja, die wint eerste degelijk. Ja, wij konden er niks in van. Nee, wij winnen gewoon de man. Ja, en de bal staat een stekker, want dan heeft gewoon te min bracht. Dat is ja, frustrerend keertje, zo'n hele partij lang liep het mij. Ja, klopt. Je komt net in je eigen spel en je rent de hele tijd achter de feit. Je pakt een liedje keertje net en grote keertje pak je net een opslag. Ja, balen. Ja, ik heb nooit het idee gewoon dat je er weer in komt zoen of zo. Dat gevoel heb ik nooit horen. Er is toch wel toch voor dikke het kind nog wel omdraait, hoor. Als je pakt, dan moesten we die ene soort gelijk pakken. Nou, om mijn pad zit er haast een touw aan. Die op slagbal van Tjesse. Nou, je zou niet in pakken en met draait zwaar, dan maak je dan maar chance aan. Ja, dat weer de crux eigenlijk. Ja. Bij toch nemen, de wist het zelf wel. De wies is boeten, maar dat is zelf wel in de gaten hier dat iedereen weer. Nou, ik had het zelf niet eens goed zo. Maar dan wie is hij van de boeten, dat snap ik wel, Hendrik. Ja, maar dat weer de crux in de partij. Geen 3-12 jaar in. Ja, dat weer misschien, ja. En dus hebben we een teleurstellende PC hoorn. Ja, klopt. Jammer. Ja. Dank u wel. Alsjeblieft. Bouke Triemstra. Ja, teleurstelt verzels. Zij binnen er ik al en dan binnen er 2 hele finales intussen bekend.
En dan zullen we afwachten hoe dat verder daar gaat op de PC in Frencher. En we zorgen zelfs ik nog naar het scootjesiel op de IJsselmar bij de Lemmer. Want daar zal dadelijk na 4 uur ik wil een winnaar als eerste oer de meet komen. Ja, één ding is zeker. Douwe Visser is ook een sneker. Na 3 keer tweede, nou eerste in het eindklassement. Dat twittert Henk van der Veer. Ja, nou ja, sakeer ik positief. Prachtig. Hartstikke mooi. We volgen vanzelfs de sport in Friesland. En je kan nog heel tijd mooi twitteren hier. Laat even weten waar je hem binnen of wat je hem doggen of hoe dan ik. En het keningslied, hè, dat is haast kleer. En dat maakt je na 4 uur bekend. Dadelijk eerst het Nijs uit Binnen- en Boetelaan. En daarna het Nijs uit de regio. Dus heel graag ondadelijk. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Dambeton. Verskate soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ek voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Onder Spiekerboor in Akrum. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartingstieten opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Big girls, you are beautiful. De Kleerkost in Akrum. Big girls, you are beautiful. Voor de modebewuste vrouw met een maatje meer. Nu uitverkoop. Kijk op kleerkost.nl. Big girls, you are beautiful. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritten of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Zorg op wecycle.nl/Leeuwarden. Waar had er nog dan zwemmen in Zwembad Stiens? Ja! Maar waarom naar Stiens, mam? Zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Van Jim het verwarmde boetebad van 28 graden en leuke attracties. Mem in bubbelbad en huid mooi op het terras. Sportcentrumgreen.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwe-twingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Zwembad Stiens, het zwembad voor een hele rij voort. Sportcentrumgreen.nl. Kom ik naar Izinga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Izinga stiert voor jong, trendy, oud klassiek. Mathieu Klasse meubels ha. Ga dan naar Izinga. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameland, mooi naar het scootjesiel. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziekje uit in het schap voor jouw supermarkt. Mathieu Klasse meubels ha. Ga dan naar Izinga. Izingameubelen.nl. Bakboord voor een Peugeot van Heima en Hielkema. Wiersma Tenten en Partyverhier. Het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. De opromming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gedienden, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren. Om kwart te gaan, al uw mooie geword, matvoet. Nou met kwartingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Het roze van de wien. Varren, maar een broes van de kop. Van scootjevaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier nog meer dagen. Recreatiepark, wettersport en partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Ajo, lekker sterk. Verder wie de boer, goed wat en het joer. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Tuin bestraten?
Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zinnige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het. Hey, Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. De enige echte meubelopromming vind je op Jouwer. Bij Woonvoordeel de Vrede. De mooiste banken, fauteuils, eethoeken, kosten, boksprings en matrassen. Je nou voort mijn kwattingen ontwol 20%. Maar wees er rap bij, want voort is goed. In Woonvoordeel de Vrede, transport bij Santje op Jouwer. Omroep Friesland. 92.2 FM. En ook Thijssen met het NOS-journaal. Volkert van der Graaf hoeft geen enkelband meer te dragen. Volgens de rechtbank in Den Haag is de maatregel buitenproportioneel. De moordenaar van Pim Fortuyn spande de zaak aan omdat hij het niet eens was met de voorwaarden van zijn vervroegde vrijlating. Hij moest onder meer 24 uur per dag een enkelband dragen en kreeg een verbod om in 4 steden te komen. De rechter vindt ook dat het stedenverbod buitenproportioneel is. De straf zou volgens het vonnis niet in verhouding staan tot het beoogde doel om de samenleving te beschermen tegen herhaling door Van der Graaf. Het Openbaar Ministerie gaat in beroep in de zaak tegen de bejaarde man die vorig jaar zijn vrouw wurgde. De rechtbank veroordeelde hem tot 1,5 jaar cel wegens doodslag. Volgens het OM is er sprake van moord, omdat de vrouw nooit heeft aangegeven niet meer te willen leven en de man vooraf nadacht over zijn plannen. De bejaarde man ging zelf al eerder in beroep tegen de uitspraak. Hij zegt dat hij zijn vrouw uit haar lijden wilde verlossen. Ze leed aan Alzheimer en de ziekte van Parkinson. Het Israëlische leger heeft een kortdurend bestand afgekondigd in sommige delen van de Gazastrook. Het bestand ging 2 uur geleden in en loopt tot 6 uur vanavond. Israël legt de wapens neer om humanitaire redenen. Hamas heeft nog niet officieel op het bestand gereageerd. Rusland voert voorlopig geen groente en fruit in uit Polen. De officiële reden is dat de producten een te hoge concentratie pesticiden bevatten. Of de maatregel verband houdt met de Europese en Amerikaanse sancties tegen Rusland is onduidelijk. Polen is een van de grootste leveranciers van groente en fruit in Rusland. De Amerikaanse economie laat de afgelopen maanden een flinke groei zien. In het tweede kwartaal van dit jaar groeide de economie met 4% op jaarbasis. In het eerste kwartaal kromp de economie nog met 2% vanwege de strenge winter in de VS. Het herstel komt onder meer doordat consumenten meer uitgeven. Het weer, geregeld zon, maar lokaal kan een bui vallen. Het is een graad of 23. Vanavond wordt het weer overal droog. Ook morgen wisselen zon en wolken elkaar af bij maximaal 25 graden. Vrijdag loopt de temperatuur weer wat op. Dit was het NOS-journaal. En dit is het nieuws uit Friesland. Friesland Campina wil de productie van het cheesefabriek in Gerkes-Kleerste Wesse gauw als mogelijk draaien litten. De wetjoertjoen wat nog werkt, wat stikken is en wat skiermakken worden mat. Het bedrijf wil de molken van boeren ek op kwarte termijn weer in Gerkes-Kleerste aanleveren. Medewerkers van het bedrijf binnen van een morgen informeren hoe de stand van zaken en helpen nou mooi om weer gauw aan de slag te gaan. Er kan nog geen onderzoek dienen worden naar de oorzaak van de brand. Het is op dit stuit nog te onveilig in het oorbaande stik, want er is ook instortingsgevaar. In Wiehenwoud had de politie vannacht een 17-jarige jongen uit dat plak aanhouden. Hij werd vertocht van het inbreken in een supermerk onder merkenborden. Door de politie kwam, jerden ze in voortrin. Ze zetten de achtervolging in, maar rekken hem in het juiste kwiet. Met hulp van een warmtebeeldcamera is er uiteindelijk in een tuin verderop in de straat te voelen. Hij is insletten voor een naaier onderzoek. Alles wat er te dwaan, te sjen en te belibjen is op een jouwer is van nou al te vinden op de website tejouweren.nl. Het gaat dan om informatie van zowel de inwender als de toerist. Bij kliks hoe activiteiten in het dorp en we mensen hoe nachtje kennen. Maar er staat ook informatie op hoe wenjen en ondernemen in het dorp. De website is een initiatief van de stichting Vlekkenmarketing Jouweren. Hierin zitten vertjintwurgers van onder andere de Vereniging van Winkeljeu, de VVV en de gemeente de Frieske Marn.
Een Duitse professor zal 1 augustus de Rijn in Sint-Volslijnen te zwemmen. In 24 etappes zullen de rivier van Zwitserland naar Hoek van Holland oorstekken, een afstand van 1200 kilometer. De wetenschapper Andreas Vat wil op zijn tocht wettenmeusters nemen en die worden onder andere onderzocht door wetses inljouwt. Maar zijn tocht wil Vat omtinken vregen van wettenkwaliteit, wettenmanagement en wettentechnologie. Het zwemmen van de Volslijner Rijn is voor het laatst in 1969 dien. En dan voor het waar in Friesland gaan we live naar het Sjoekelaan, want daar is Piet Paulusma. Goeie met je. Kom maar. Oorzeetje en opzij van dat er een contact met jou op. Ja, maar stem dan. Piet Paulusma is nog even niet peteer, maar hier niet naar alle gedachten even een vraag aan hem stelt. Piet, wat wordt het waar in Friesland? Ja, wat wordt het waar in Friesland? Nou, ik had vanmiddag al zijn dat ik het soms op ontstenden een paar buien, maar het stelt net volop voor. Een matige wind en vrij krachtig. Het west-noordwest waai droeg. En we hebben hier nog temperaturen tussen de, om de beide naar 20 of 19 graden heen om een uur wacht. Dus prima evenementen waren successen. Scootjeflits. Een heel groot evenement op dit stuit is de zielerij, het Scootjesiel op een Lemmer, Gjalt de Jong. Fantastisch. Douwe Visser van Snits. Ze staren gewoon op de hielen van Huzum komt, want die vielen hun niet allemaal in de nekken. Is in het vafveld natuurlijk Grauw nog steeds op kop. Maar Jenne Woord is meer dan een hele minuut op haar inron in dit kruisdrek. Grauw die een dikke minuut niet krijgt nog vallei. Daar is nog een hele minuut afsnobben. En een sjouwen naar onderen. En een sjouwen dat het finishskip een plak proberen te zieken. Maar we gaan eerst nog een keer voor de winnen onderen. En dan in een kruisdrek op wij grif naar de finish. En dan nog even waarom naar het chocolade in Frencher, want er is nijs te melden. Geert van Thun. Ja, want het is duidelijk, Teke Triemstra die houdt er mij op. Na 2 omlopen keert zijn lid de schouder het net met dat betekent dat hij de wand uitdocht, onder de douche gaat. Dadelijk bij ons komt om zijn verhaal te vertellen. Zijn vervanger is Jacob Wassenaar. Kavemation had het shirt al aan. Ze binden mij de warming-up voor de hele finale tegen de parcours van Tjesse Steenstra. Zonder Teke Triemstra dus. Bakboord, voor een show van Hilkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolvergeer en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartingstiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Dambeton. Verschillende soorten van klinkers, trommelstien, siertegels en siergrind. Ook voor een soort handel als betonplaten, keerwanden. Al met al een soort handel. Iernij, tweede soort en broekt. Sjog op dambeton.nl of kom del. Op de Spiekerboor in Akrum. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de gemaakt naar de nije schroers. De Kuilaar is het perfecte stee van Lietse en Grutteborgen. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, Koudem. Waar had er nog dan zwemmen in Zwembad Stiens? Ja! Maar waarom naar Stiens, mam? Zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Van Jim het verwarmde boetebad van 28 graden en leuke attracties. Mem in bubbelbad en huid mooi op het terras. Sportcentrumgreen.nl. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele Rijfvoort. Sportcentrumgreen.nl. Wat dan rookt er net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootjesiel. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. Ajo, lekker zeg. Valerie de Boer, goed en het joer. Het idee is dat Smilecore sterker best. Dat er in men is als verderworst. En het mooi ook als jost wat mogelijk is. En Smilecore om van de simmer te genieten.
om van alles te ondernemen. Mailcore sterker in Friesland. Rabobank. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. Nou top lege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vlierkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou mijn kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Mailcore sterker. Rabobank. Sponsor van het Roggefeest op het Ameland. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een oorkleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedak. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen doe je het beste uit de bus. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedak. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskeperst. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjog op recycle.nl/Leeuwarden. Kasten, stoelen, banken, tafels en nog veel meer bij... Meubel Superstore. Meubel Superstore. Dat is rechtstreeks van de fabrikant. Naar de klant. Dat is tot 60% besparen. Meubel Superstore. Groot en superlage prijzen. Kom naar onze showrooms in Lemmer, Drachten en Leeuwarden. Of kijk op Meubel Superstore.nl. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Waar had het grootste 55-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij. En komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Een koude douche? Met een serviceabonnement van Energieservice Friesland wordt uw cv-ketel goed onderhouden. Sluit nu een serviceabonnement af en ontvang een prachtige strandstoel. Bij Energieservice Friesland zit u goed. Kijk op energieservice.nl. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Heeft u vannacht slecht geslapen? Nieuw van Tempoor. De Bries matrascollectie die u niet alleen perfect ondersteunt, maar ook zorgt voor een koele nachtrust. Kom nou voor de Tempoor Bries introductieactie naar Meulen en Baarsma. In Dokkum, Drachten, Ljouwert en Snits. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Simmer in Friesland. Bij Harm Wijnstra en Diana de Groot. Grauw on kop bij de SKS-zielerij bij de Lemmer. De finish die leidt erin. Gauw naar Gjalte Jong. Ja, en wat voor een finish. Dan is de wind knap onhelle hier op Lemmerbaai op deze wedstrijd. En dan gaat Grauw is dan al onder wie ze tonnen heen. Helpt een stuwbordslag op. Jennewoord gaat de onval in. De dienstenies krijg ik al een keer. En die draait dan ik voort om die onder wie ze tonnen op bijna die startlinie daar. Maar ja, goed. Natuurlijk op Grauw. Daar zit natuurlijk een adviseur, Tammo. En die let hem natuurlijk samen net het sies van de bal overfretten. En dat blijkt nou ik was zat te werden. Want dan zien we dat Jennewoord om die onder wie ze tonnen. Dus die slag ophelpt. Grauw net afwacht. Het gaat er gewoon tussen in zielen. En die zei, die jongens, die kennen wel beziekje te onvallen. Daar is niks aan het handje. Wie gaan er nou op bij naar de finish? En dan zal over enkele ogenblikken het startskot, het finishskot zitten we
van Grauw en dan jaren al het geruig van Grauw. Die natuurlijk ik hut opwijst Steven naar dit kampioenschap. Er zit natuurlijk een lietsgotje tussen de hele mannen en Jenne Wout. Natuurlijk dat er koe Jenne Wout ik die onval ongaan. Maar Grauw die slacht hem finaal al. Maar Jenne Wout toch op een verdienstelijke tweede plakje. Roen in dit cruiserrek toch meer dan een hele minuut haast op bij Grauw in. Als ze dat nog een cruiserrek die in dan weet het natuurlijk wel oors worden. Maar ja, het is nu voor jou de finishleider in. Geertje, doe best bij Douwe aan boord. Nou, maar eens even peilen hoe de stemming daar is met dit op kampioenskoers. Ja, nou, Dommes uit Douwe Visser. Stemming hier aan boord is vanzelf poer best. Want ik zit hier al voor de 4e keer. 4e keer eerste Douwe. Ja, ongelooflijk. Ongelooflijk. Ik werd een prachtwedstrijd en wij hier in 4 waren de mooiste stad. Dat slagen geweldig. En ja, toen waren we fut. En voor de spannendheid kwam Jenne Wout nog mooi weer om. Die mannen hebben hartstikke goed zield. De slagen goed leidt. Een paar keer kwamen ze wat mooier om mijn boei. Na het laatste cruiserrek we zijn, we gaan toch maar even verdedigen. En dan komen ze wat dichterbij. Maar we gaan ze lauwer wat dichterbij, want dan heeft dezelfde win. En we gaan een paar keer dan pakken hun hem krijgen en een keer mooier, een keer minder draaien. Dus, maar dat weer voor ons voor de wedstrijd weer hartstikke spannend. En ja, voor het klassement, dat door ik nou een heel beetje uit te zien. Ik hier Saint Wijnje, dat sjukken nou. Ja, sjutten is raar uitloop. Ja, nou, dat... Zullen we maar gewoon zeggen dat dit uiteindelijk de beslissing in het kampioenschap is? Nee, want ik heb nog net uitrekenen, maar dat kunnen we nog steeds niet zeggen. Er kan altijd nog van alles gebeuren. Ja, maar je minste wedstrijd is een 8. Ja, dus je kan er heel goed 8 bij krijgen. Ja, maar we moeten nog 2 wedstrijden, dus dat kan nog wel verhoren. Maar we staan er hartstikke mooi voor en het skip erin goed. We hebben Jenne Wout en wij hebben een mooi futshield bij de rest. Ja, dat jouwt moraal natuurlijk. Ja, maar zat die neef douwe de oude trein hier heerske stoon ook? Ja, dat gevoel heb ik nog niet helemaal. Nou, wij wel. Ja, nou oké. Dit weer wat een gelokje bij de stad. Jenne Wout komt toch naar uw sta. Maar voor jou keer eerst is natuurlijk super. Dat hebben we nog nooit hand. Helemaal te gek. En ja, ongelooflijk. Het eerste voor de winnaar. En ik zei, jongens, maak je me even wekken. Want volgens mij ben ik vanmorgen het wekken worden. Ik sliep nog. Douwe Visser, die dreemt nog even terug. Nou, hij heeft nog 2 dagen om mooie dreamen te dreamen. Lokwenske Douwe. Dank u wel. Blitzkip dus bij Douwe Visser van Grauw. Ja, het alweer de 4e overwinning op zijn namensteen in dit kampioenschap. Anneke Ammarins die twittert werd een lietsdwarpke grut inwezen. Want zij binnen grutskop Jenne Wout. Zij is het. Gauw naar het chocolaan in Frencher. De hele finale, Geert van Thun. Ja, je had Pieter Dijkstra, Hendrik Jan van der Velde, Sjoerd de Jong is die hele finale. Is Martijn Leijns van Maarten Veenstra en Pier Piersma. Daar is het trein. Is een lietse verrassing, lijkt het zich der ontwikkeling. Maar ja, de grote verrassing is dat dadelijk de hele finale begint. Maar Jacob was naar in plaats van Teke Triemstra, Geert. Hè? Zonder Teke Triemstra gaat het parcours verder. Teke zit hier in de Burgerkleen. Vertel die verhaal, Teke, van die dag. Nou ja, ik ga lang met mijn blessure zitten. Ik ben vorige week toons weer aan training gegaan. Toen viel ik helaas in mijn blessure net helemaal over weer, maar dat was een stuk beter weer. Een sneu mooi die. Eerst al op een gong devil, hele finale kreeg ik steeds meer last. Nou, tot je dus 4 dagen rust houden. Maar na de eerste slagen ik wil trouw dat het nog flink zeer hier. Ik ga de hoop vast op die spuit die ik nog krijgen zo, want die ga ik voor de morgen net houden. Maar die heb ik nooit eerst op dus om. Het zo pas voor de hele finale. Nou, er was een beetje vanuit wie gang daar bij de hele finale helizoen. Maar de pine wil net meer te horen. Dus heb ik besloten om verder al de injecties te doen in de schouder. Maar de schouder het verder nergens zeer. Maar onderaan zijn we bij het oksel zit pees en spieren. Ik weet niet wat het is. Ik verzwaar dat ik gewoon elke slag een pine heb waar ik gewoon absoluut net erin slaan kan. Wat me gewoon mijn hele lichaam al is verlammerd. En ik hier wel terug dat we dit winnen. Zo'n gedaan en Daniel keert zijn top. Maar het is de steenste maar de oorvaartje tap worden. En ik kijk net zo egoïstisch wees om te zeggen, jongens, ik doe mooi en we verliezen het waarschijnlijk. Dan maakt Jacob mooi van en nu maakt het een hele goede kans om te winnen. Hoe moeilijk weer deze beslissing voor jou, Teke? Nou, ik kan wel begrijpen dat het heel veel zeer doet, heel veel pijn doet. Misschien wel tegen een beter weten in hoop je dat je fit bent op PC. En bij een partij die wil je net erin litten. Ik ga alles op Juwet zetten. De rest van het seizoen kan me gestolen worden. En dat zal ik wel gebeurd wezen. Dus ik ga alles op Juwet zetten. En ik heb proberen. 12 lopen lang, maar het ziet er echt naar in. Ik kon het meer. De eerste naar de partij in Sijsbeer, zij is nou gematigd positief, laat ik het zo zeggen. Mannetje bij de lat, ik zou dus ik heb het idee dat het per dag beter gaat.
Wie dat action beter weten in? Wie dat de hoop die levend houden, of wie dat reëel? Nee, ik wil net dat elke dag een stuk beter wordt. Maar het is ik zo dat de pine net binnen 4 of 5, 6 weken voort is. Het wordt gewoon zo'n langdurig proces voordat het echt oer is. En ik heb wel terug dat ik flink pine krijg, maar ja, je hoort ik een beetje groots in hoe de oren vanzelf. Je wil ik net dat stinken dat je een aangeschoten wild binnen. Dus je ziet dat het vrij knap gaat. Ging ik elke dag wel beter, maar het is niet goed genoeg. Wanneer heeft nou uiteindelijk de beslissing genomen om te kappen? Heeft het eigenlijk al van de omloop bier? Dat die jongens zijn, ja, ik denk jongens dat het net wordt, verder? Nee, of de gedurende de tweede omloop. Toen die spuit ik dus een kwartier ervoor houden. Die zoeken werkje matten en ik denk nou misschien komt hij direct wel. Maar de pine bleef maar. Nou, dan hebben we het 4-0 voor u en toen leek het wel op dat we gewoon winnen zoen. Maar toen ik van mezelf besloot ik al om dat ik net terugkeer te zoeken. Dus toen was het plezier voor mij wie al wat voordaar is. Toen heeft het die Maarten eigenlijk ook al verteld. Die wisten tijdens die tweede partij al was het waar zo was? Nee, ik heb bewust net in hun zijn. Ze zijn zo lekker omkeerd zijn beiden. Dus ik heb het hun niks zijn. Ik heb het spel mooi spelen. Op het laatste, ik heb gewoon Sampine. Ja, ik hoorde weinig. Haast geen lach meer van bij mijzelf. Maar ik heb 12 slagen voor Dijn, het Sint-Peter zijn. Peter, ik denk dat ik net trok in sta met hem. En toen het veel te hard om binnen, ik vond het dadelijk zeg het aan Daniel zijn. Ik ken nog eenmaal rond Dubois, maar de sportarts en de jongen. Had je eventueel nog een injectie aan koer. Zou ik toch beginnen kon een hele finale. Maar hij zei het is zo moeilijk om te spuiten daar. En ik zei ik wil net eerst in het veld stappen dat het nog steeds dat we 12 maar niks achterkomen. En dat Jacob dan niet vallen had. Dat is ik niks gedaan. Dus toen heb ik de knop teruggehakt en zei Jacob zo en klaar maar om. Het klote seizoen eindigt bij een klote dag. Daar komt er op bel. Qua keertsen is eigenlijk klote dit hier. Dat is zo goed. En voor de rest heb ik wel een mooi leven gelukkig. Maar het keertsen is al je waardeloos dit hier. Dank u wel. Graag gedaan. Ondertussen is zijn vervanger Jacob Wassenaar al dwande in de hele finale. Maar even zelf Gert-Jan van der Bos en Daniel Iser nemen zij het op. Jesse Steinstra, Herman Sprek en Cornelis Terpstra. Ja, het heeft toch wel even van invloed geweest. Want Gert-Jan van der Bos is die die alleen nog maar in actie geweest is. Hij heeft 2 boppenslagen gekregen van Cornelis Terpstra. En hij heeft nou fjouwerbal mist. Dat bestuurt dus het is al het eerst en een fjouwer voor het parcours van Jesse Steinstra. Alleen nog maar je opslagbal van Gert-Jan van der Bos. Jacob Wassenaar heeft dan net in actie geweest. Fjouwerboeten van Van der Bos. En 2 boppenslagen. Dus de start van het parcours maar Jacob Wassenaar is ik deze streus. Het beschuurt nou ik dat Gert-Jan van Bos bij het eerst en skinne fjouwer voort dadelijk de bal nou al oerjouwt. Ik denk dat Daniel Iser nou als voorbij is even verder gaat. En ik die hele finale die ontwikkelt hem wel een tikje verrassend. Het wie draaien in van het parcours van Martijn Lijnsma, Maarten Veenstra, Pier Piersma. Zij stien een eerste voor. Ze stien maar draaien in voor. Maar ondertussen is de trein is een en de fjouwer 2 zelfs voor het parcours van Jelte Pieter Dijkstra. Wat vecht voor alles om ik die finale te hellen. En dramatisch vond ik eigenlijk het beeld toen Triemstra interviewde zijn huid en Mem. Reiner Triemstra de ballenmaker en neer de PC won. En Mem Triemstra die zit achter het perk daar bij Sjoerd de Jong. Ik die beeldkert. Reiner Triemstra heeft alleen nog maar de hand van de holle hand want hij Jacob Wassenaar op het veld zeer. Hij denkt dit is mis maar teken. Ik meent Triemstra. Nou ja, dat is de treurnis zelf. Ze zitten er nog achter het perk. Maar ze denken, oei, van tegen. De PC voor hem is voorbij. En ze houden het beeld wel op het keertje vanzelf. Ze weten dat Jacob Wassenaar verder maakt. En diezelfde Jacob Wassenaar, die shirt ik dat Daniel Iser zijn eerste opslagbal net goed is. Dus het al het eerst en kindersize achter. Ik nog een desastreuze start in deze hele finale van het parcours van Gert-Jan van der Bos. En dan wordt er toch nog even een fleurig muziekje erin zet op het chocolaan in Frensje. We gaan prachtig mooi poppenijs. We hinten van de week en dan horen we een vraag op van het Doutsen al zijn dochter. Ja, ze is bevallen. Dat stiet op nu.nl. Het famke had de naam Milena mee kregen. Welke Doutsen? Doutsen Kroes. Oh! Oh. Welke Doutsen? Er is toch maar één Doutsen, Harm, die wij kennen. Haar man, Sunnery James, die had een foto plaatst op zijn Instagram-profiel. En die foto is intussen al meer dan 6000 keer liked. Het hele gezinsie zit er noffelijk op de bank. En Doutsen die schucht eruit alsof er, alsof ze net kreeg bevallen is. Die schucht er al eens lieke prachtig uit als dat ze er als ik altijd uit zit. En de liet ze poppen op de eren. Maar een prachtig bosk zwart hier. En het zwansje dat ze al together in Villen, die zit er ik bij. En Villen is nou trei hier. Nou, prachtig nice dus. En ik vanuit de studio van Omroep Friesland, allemaal werkers, Doutsen en Sunnery van het Lokweensken. En ik paak een Beb in Jester maar zelfs. De Lokweensken, die wien vanmiddag voor het Grauwsters koetsjes. Zij woon bij de Lemmer. Maar hoe gang het daarachter om ta, Jelte Jong?
Nou, dat wie wel duidelijk dat de hele mannen nummer 3 weer dus grauw in Januari 2 en dan de hele mannen. En dan ging de strijd even volleindig om dat vierde plakje. Werd natuurlijk Huzum de hele tijd op de vierde plak lei. En dat Snits daar een tactische slag hier om het finishkip heen die hele wien uit die onderwinse tonneta. Kwam daar heel best uit, maar de wien die draaide wat helle wat aan. En die sloeg voort dan een gotje dan. Maar uiteindelijk Huzum en dat pakten ze heel mooi op. Dus die pakt een vierde plakje. En dan gingen we tussen Lemmer en Huzum. Dit, uiteindelijk zat er bij elkaar lijn. En dit onderhelje van die onderwinse tonnen. Allebei een protestvlaggen erin. Ik weet net als ze er al inhouden naar voor de finish in elk geval. Er wordt even hier Scott hollen. Maar ze daagden elkaar er nog even sabot uit. In elk geval Lemmer pakte daar toch nog een plakje scoorde die op. Dus Huzum kreeg even 2 klappen van beide de gebroeders Visser om eren. En moest het afwitten letten. En dan hingen we Drachten en de Jouwer. En dan Steven nou wat zijn op bijna de finish. En Geertje, doe best bij de nummer 12 van Joet. Jenne Woord, die ik een peer plakken, denk ik, opschoot in het klassement. Ja, dat denk ik. We zitten hier correct al een beetje stiekem te rekening. Wij denken dat Jenne Woord nou treden is in het klassement. En Gerhard Pietersma die had een grote grijns op zijn gezicht. En die zei ze correct mij, waarom nou het Stuart? Nou, waar denk zelfs, Gerhard? Ja, grauw natuurlijk, want die had won. Ja, oké. Die hier een hele mooie start. En dan volgt die wedstrijd. En waarin het dan het hutst? Ja, wij dat net min, dus ja, Snits rent ik uit. Ja, maar je hebt heel best zield. Dat vond zelf ik. Ja, geweldig zield. Je hebt hartstikke mooi, een goede sfeer aan boord. En ja. Hier ben we het zien in Leipzig. Nou, en nou echt het zield hartstikke geweldig. Ja. En deze wedstrijd hebben we weer. En morgen is de volgende wedstrijd. Ja. Je plaatst nog even een aanval, hè, op Grauw? Ja, tuurlijk. De aanval is de beste verdediging. Ja, en Douw is net aan Oorsel natuurlijk. Die let dus net samen gaan. Nee, dat bleek wel. Hey, je hebt een mascotte aan boord. Mascotte, ja. We hebben 11 mascottes aan boord. En dat is de 12e ding. Nee, ik ben maar 11. Dus, Nee, maar ik bedoel even, je hebt alle een mooie rode shirtjes aan en dan is er een jonkje met een briltje op. Christian. En die had een green shirtje om. Maar door Zuiders krijgt hij mij uit hij mooi is winnen, want dan gaat het altijd heel goed. Ja, hij zei van hier is er alleen maar mij geweest. Hij had alleen maar de vlag in de tap. En had er net erbij weer hier met de vlag net in. Dus dat is toch een mascotte? Ja, zal ik het wel te worden. Ik leer hem net uit aan mijn broertje. Jeroen bedoelt. Nee, dat ken ik natuurlijk wel. Nee, want het is een omkesisser van die, hè? Ja, een omkesisser en hij is van een oudste jonkje van mijn broer. Nou, die is 3 jaar in overleden, dus helemaal hartstikke leuk dat hij mij kent. En zelfs ik een zieler, dus daar brengt ze nou even de kneepjes van het vak bij? Ja, ik help hem. Thijs die brengt me de kneepjes van het vak bij en ik probeer hem daarmee te ondersteunen. Ja. Hey, hoe vies dat het ontnoten gaat deze 14 dagen? Ja, een beetje te volle heen en weer nog. We hebben wel regelmatig zitten erbij, maar het gaat nou te volle heen en weer. En dan moet die pieken naar beneden, die moeten dan een beetje uithalen. Net eens het plakje shield. Nou, dan zit ik nog wel op een lang lijstje. Ja. Ken nog? Ja, je kan er wel wakker eerst worden. Je weet er alles van, maar... Zo, er zijn een paar schepen die binnen om elkaar weg en daar hebben wij bij. Ja, je zit er heel mooi bij dit hier. De vlaggen die gaat in de top, de Friese vlaggen. Mooi hoor. Ja, dat is altijd mooi gezicht. Ja toch? Fries bloed zo op. Precies. Morgen zien we hier nog een keer en dan heeft kans nog eens een keer om dat eerste plakje te bezielen. En Vreed Versels, prachtig finale dag. Eerste plakje. Het ken al again nog, Pieter, Gerhard. Ja, zo werkt het, hè. We beschut bij die. Precies. Gerhard Pietersma, je wordt een prachtig tweede plak op een lemmer.
One night in a disco on the outskirts of Frisco, I was cruising with my favorite gang. The place was so boring, filled with out-of-towners touring. I knew that it wasn't my thing. I really wasn't caring, but I felt my eyes staring at a guy who stuck out in the crowd. He had the kind of body that would shame Adonis, and a face that would make any man proud. Oh, what wow! He's the greatest dancer. Oh, what wow! That I've ever seen. Oh, what wow! He's the greatest dancer. Oh, what wow! The champion of dance, his moves will put you in a trance, and he never leaves the disco alone. Arrogance but not conceit. As a man, he's complete. My creme de la creme. Please take me home. He wears the finest clothes, the best designers, heaven knows. Ooh, from his head down to his toes. Halston, Gucci, Fiorucci. He looks like a still. That man is dressed to kill. Oh, what wow! He's the greatest dancer. Sister Sledge en He's the Greatest Dancer. Ben ze intussen op het wetter van de Lemmer alle hier over de finish kwam, Gjat? Alle keer over de finish. En dat ging nog even tussen de laatste twee. En dat wie dan het Jarreveen en Akrum. En Jarreveen die ziet al te zien, oh ik wil je zo graag draaien. Ik wil naar die finishlijn daar. En toen draaiden ze op een gegeven moment en dan lees je op stuurboord. En dan komt op Pieter Meter wel